Welkom bij Keverberg Live, de talkshow van Pela Maas. En wij blikken terug met gasten die dit jaar in het nieuws waren. En twee daarvan zitten al aan tafel. Maar eerst het nieuws van de maand. Ja, het PNM-hoes haalde dit jaar ruim €15.500 op. En Jip Huis, Nick Korthoef en Lara Saverkoel brachten dit weekend door in het PNM-hoes. Wow, dit is echt €15.530.000. Dat is werkelijk fantastisch. In aanloop naar dit project heb ik gehoord hoe schrijnend de problemen kunnen zijn. En hoe mensen dan zich voelen en hoe ze zijn, et cetera. Dus ik zie het belang, zag ik steeds meer komen van we moeten dat weekend echt aangaan. We moeten met z'n allen daarvoor gaan werken en aan gaan werken. Ja. En dat is op zich met dit resultaat wel goed gelukt. En dan nog maar het voorlopig resultaat. Hè? 22 januari is het, maken we het definitieve eindresultaat bekend. Dus de acties zijn nog niet gestopt. Hè? Dus we kunnen nog doneren, we kunnen nog donaties krijgen. Dat was heel positief nieuws, maar we hadden helaas ook heel droevig nieuws. Want in Grashoek overleden er 2 mannen na een aanrijding. En de slachtoffers zijn Poolse mannen die op weg waren naar hun werk. Hoe het ongeval precies is gebeurd, dat weten wij nog niet. Dat zijn we op dit moment als politie aan het onderzoeken. Wat wij wel weten is dat een busje in aanrijding is gekomen met 3 fietsers. Een van die fietsers was op slag dood. De tweede persoon die is gereanimeerd en ook ter plekke overleden. En de derde fietser die is zwaar gewond naar het ziekenhuis in Nijmegen gebracht. En wat wij weten is dat het gaat om 3 volwassen mannen, afkomstig uit Polen en waarschijnlijk op weg naar hun werk hier in de buurt. Ja, nog diverse beslissingen genomen in de gemeenteraad. Zo komt er een nieuwe vloer bij de BEVO. Het verruimen van de winkeltijden, dat gaat gebeuren. En er wordt een nieuwe wethouder benoemd, Anget Mestrom. Ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als wethouder naar eer en geweten zal vervullen. Aan u. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Dankjewel, dan mag ik je nu officieel feliciteren. En dan doen we natuurlijk een bloemetje bij. Van harte proficiat. Heel veel werkplezier bij ons. En we zullen goed voor je zorgen. Toch? Ja? Ja, en iedereen heeft het gezien. Peter Joosten die wint de cultuurprijs. Maar goed, de belangrijkste prijzen waren natuurlijk voor Omroep PNM. De stimuleringsprijs, ook al zijn we 25 jaar bezig. En natuurlijk de publieksprijs. En dat is de allerbelangrijkste prijs, of niet? Ja. De Kesselnaar kreeg de prijs voor zijn verdiensten voor de cultuur in Pela Maas en daarbuiten. De Kesselnaar kreeg de prijs voor zijn verdiensten voor de cultuur in Pela Maas en daarbuiten. Een prijs winnen is super. In het verleden is dat vaker gebeurd, maar als een eigen gemeenschap, een eigen gemeente zo'n prijs wint, is dat natuurlijk heel bijzonder. Van de afgelopen jaren is er veel groei doorgemaakt. Veel jonge mensen, nieuwe formats, lokaal, identiteit. Ja, dat is ook wat wij willen en waar we voor staan. Vooral die identiteit van Pela Maas behouden en die 11 kernen proberen te verbinden en een platform daarvoor te bieden. En ik denk dat we daar goed in slagen en het geeft ons veel energie om weer door te gaan. Veel jonge mensen, hoor ik. Hoor jij daar nog bij? Nee, daar hoor ik niet meer bij. Jong van geest, zullen we maar zeggen. Ja. Ja, we hebben natuurlijk ook weer een club van de maand in ons midden zitten. En vandaag hoeven wij absoluut nergens bang voor te zijn. Want we zitten hier tussen heel veel sterke mannen en vrouwen. Allemaal van de judoclub Helden. Van harte welkom hier. Ja, dankjewel. Ja, en nou willen Jan, Ron en Mark mij alles vertellen over deze mooie sport. Dus Jan, judo. Waarom judo? Waarom judo? Judo zit heel veel in natuurlijk. Er zit, opvoedkundig zit er heel veel in. Qua lichamelijk zit er ook heel veel in. Dus wat willen we eigenlijk nog meer? Het is goed voor de jeugd, goed voor de ouderen. Iedereen zou in feite kunnen judoën. Bijna iedereen, moet ik zeggen. Want er zijn ontzettend veel... Jij twijfelt? Nee, ik zat opeens iets anders te denken. Normaal, als je met judo begint, begin je altijd met een soort spreuk. Ja. Een soort Japanse term. Ik kijk Pim Augustinus aan, maar die denkt dat is bij handbal niet. Die hebben een soort yel. Maar bij judo heb je dat toch? Die heeft wel gejudo'd. Die heeft wel gejudo'd, ja, tot zijn 10e. Maar daar hebben we het zo meteen over. Maar wat is dat voor een yel ook alweer? Rei. De groet.
Een groet? Over de hele wereld was het eigenlijk op dezelfde manier gegroet. Ja. Kunnen we dat even doen nu? Kunnen we het even demonstreren nu hier? Nou, we hebben daar een paar meiden zitten. Misschien dat... Dames, 1, 2... Staande groet, jongens. Staande groet. Staande groet. Even rechtop staan. En dat begint ook met Senzeni? Of ja, inderdaad. Hele goede. Ja, oranje band ooit gehaald. Dus, Kijk uit. Ver verleden. Nee. Maar ik geloof niet dat het lukt, want normaal hebben jullie heel veel discipline bij judo. Hè? Dat doet iedereen wat er gezegd wordt. Dat is het mooie daarvan. Misschien als Mark het vraagt straks, dan dat wel gebeurt. Of kunnen we het nog 1 keer doen? Jullie hebben ook een oliebol gekregen net, jongens. Voor die oliebol moet je wel werken. Bo, kom maar eens. Rechtop staan. Ja, gaan we staan. Recht voor elkaar staan. En opgelet. Ik zeg het, hè. Zijn ze niet? Hey. Kijk. Oh, netjes. Zo beginnen we. Zo gaan wij ook. Dit is een staande groet. En we kunnen natuurlijk ook de zittende groet. Ja, die zittende groet. Leg ze me even uit na de uitzending. Kan ik misschien in de klas gebruiken. Oké. Misschien dat werkt. Nee, maar er zijn ontzettend veel vechtsporten. Waarom is judo daar echt een uniek in zijn karakter? Ja, wat je net al aangehaald werd, er zit heel veel discipline in. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat in die andere vechtsporten geen discipline in zit, want dat moet wel. Anders gaat dat niet. Ja. Alleen, ja goed, misschien dat judo er eigenlijk toch een beetje bovenuit steekt. Ja. Want hoe lang bestaat jullie vereniging nu op dit moment al? Vanaf 1974. 1974. Ja. Oh, een behoorlijke tijd al. Dat dacht ik, ja. En ik zie de heren naast jullie. Hoe lang judoën jullie al? Ik judo zelf vanaf mijn 7e, dus dat is inmiddels ook 25 jaar bijna. En ik geef denk ik een jaar of 7, 8 nu mee training. Ja. Dus eigenlijk ook al van kleins af aan. Toen stond Jan ook al op de mat, dus ja, de hele tijd. Ja. Dus, en heb jij dan ook een zwarte band? Ja, ik heb zelf de derde dan. Derde dan. Dus vanaf de zwarte band kun je jezelf zeg maar, nog verder ontwikkelen. En Mark en ik hebben beide de derde dan. Jan heeft de 5e dan. En verschillende judoka's binnen de vereniging hebben ook eerste dan of hoger. En zijn zich daar naartoe aan het ontwikkelen. Dus, ja. Klinkt mooi. En ja, we hebben het gezien al vorige keer ook in een filmpje van ons. Mark van Dijk, een Olympisch kampioen bij de vereniging. Nee, nog niet, hè? Ja, jeugd Olympisch. Nee, bronzen medaille. Ja, bronzen kampioen. Ik vind dat, hallo, als ik brons zou winnen met judo. Ja. Ik zou mezelf Olympisch kampioen vinden. Maar heb je ook een band, of niet? Nee. Ja, een oranje. Ooit gehaald en ooit nog een blauwe maandag jiu-jitsu gedaan. Maar ik ben niet voor niks gestopt. Dus, maar hoe is dat iemand die zo op wereldniveau zo top al meedoet en bij jullie vereniging als het ware begonnen is ook? Ja, ook begonnen. Ja. Hoe is dat? Ja, dat is echt super uniek om mee te maken. Hij doorloopt eigenlijk allerlei stappen die nog nooit iemand van onze vereniging heeft gemaakt en gedaan. Hij komt op toernooi, wordt geselecteerd voor Europa Cups, voor de EK, zelfs voor de Olympische Spelen. Dus ja, voor ons is dat super mooi. En ook de jeugd die net zo mooi opstond en groette, is hij gewoon een heel groot voorbeeld voor. En iedereen kijkt er tegenop en dat maakt de vereniging alleen maar sterker. Dus, wat het leuke is, dat weet ik toevallig, dat hij hier dus ook echt een hekel aan heeft. Van alle aandacht die hij nu vandaag weer gaat krijgen. Hij wordt er wel wat beter in. Ja? Ja, vind ik. Dus we moeten veel oefenen met hem? Zelfs dat is te trainen, dus dat komt helemaal goed. Ja. Ik kan altijd nog een keer aan tafel gewoon aanschuiven horen en zo. Dus dat gaat uiteindelijk ook nog wel gebeuren. Dus, goed, nou hartstikke bedankt voor jullie uitleg en over de vereniging. En hier de heren en dames die even een demonstratie hebben gegeven. Dus dank jullie wel en heel veel succes met z'n allen voor de toekomst. Graag gedaan. Ja, en naast mij aan tafel Rens Gramakers, welkom, Tweede Kamerlid voor D66. We hebben elkaar ooit wel eens gesproken, in een grijs verleden, zo oud ben je nog niet, maar bij Kiezen en Delen. En ook Teun Helders, welkom, stemmenkanon van PLA Maas. Maar eerst even naar Rens, we hadden het over judo, hè? Dat is niet jouw sport. Mogen we elkaar tutoreren? Ja, zeker. Oké. Dat is niet jouw sport, hè? Ik heb nooit gejudo'd. Nee. Voetbal is mijn sport en hardlopen. Oké. Welke positie in het veld? Nou, vroeger was ik rechtsback, rechtshalf en rechtsvoor.
En meestal in 1 wedstrijd stond ik op alle 3 de posities. Ja. Ik rende het hele veld over. Okay. Maar tegenwoordig voetbal ik helaas niet meer zelf. Ja. Dus ik ben wel coach en grensrechter. Maar, maar zeg je dan een dragende speler met veel inzicht of een harde werker? Ik was een typische Dirk Kuyt. Dus een hele harde werker. Maar dan krijg je wel zaken voor elkaar. Ja. Ben je ook een harde werker in D66? Nou, dat moeten misschien andere mensen zeggen. Maar ik maak wel lange dagen. Als je met Rob Jetten in het elftal had gezeten, welke positie had Rob Jetten dan gehad? Nou, Rob Jetten is heel erg een verbinder. Dus waar Rob Jetten goed in is om... Heb je daar veel aan in het veld? Ja, ik denk het wel. Want anders loopt het team niet zo goed, hè? Dus wat we nu heel erg merken is dat we doen het echt samen. We hebben natuurlijk een paar keer een sessie gehad met de fractie in een nieuwe vorm. Want sinds dat Alexander Pechtold vertrokken is er natuurlijk ook een nieuw Kamerlid bijgekomen. Rutger Schoonis uit Zeeland. Ja, dat is natuurlijk heel anders. Alexander Pechtold was 12 jaar onze leider. En het was zo duidelijk voor iedereen, ja, Alexander is de leider. En als dat verandert, dan is het best wel spannend. Maar als je kijkt hoe we dat met de 19 mensen van D66 in de Tweede Kamer hebben gedaan, ik bedoel, dan hebben we dat volgens mij heel knap gedaan. En hebben we samen nu 1 richting gekozen en die kant gaan we op. Dus, en ik heb heel veel zin in de toekomst. Ja, dat kan ik me voorstellen, want je wordt gebracht als een soort aanstormend talent in Den Haag. Ze hebben grote verwachtingen. Dat is meteen ook eng, hè? Want dan kan je heel diep vallen. Ja, maar op een gegeven moment laat je dat wel los en dan is het gewoon de politiek van alle dag. En die Kamerdagen die zijn heel lang. Die kunnen doorgaan tot diep in de nacht. En je bent echt niet elke dag bezig met, oh, ik ben een talent of ik moet dit waarmaken. Want daar heb je helemaal de tijd niet voor. Ja. Je moet gewoon in het debat... Was er nog een vraag of je het stokje zou overnemen van Pechtold? Nee, ik heb mij niet gekandideed. Nee. Dat vond je nog te vroeg? Nou, dat ambieer je wel? Ik weet ook niet of ik dat zou willen. Maar ik ben 1,5 jaar geleden Kamerlid geworden. Heb toen een aantal dossiers gekregen als jeugdzorg, armoedebeleid, participatiewet, kinderopvang. En daar ben ik gewoon heel erg mee bezig. En daar wil ik me gewoon in verdiepen. Ik heb sinds afgelopen zomer ook de zorg erbij gekregen. Dus de ziekenhuiszorg, de huisartsenzorg. Ja, en het voelt voor mij alsof ik me daar gewoon een periode van 5, 7, 8 jaar echt helemaal in die materie wil verdiepen. En dan ga ik eens een keer wat anders doen misschien. Maar voorlopig ben ik nog lang niet klaar met die doelstellingen die ik heb. Ik bedoel, de jeugdzorg, daar moet zoveel gebeuren. De zorg, daar moet zoveel gebeuren. Dus ik heb niet zoiets van, ik ben daar al klaar mee. Ik wil hier echt... Nee, maar dat zou wel raar zijn met 27 jaar dat je dan denkt, ik ben klaar, hè? Precies. Maar is er iemand bij je geweest die heeft gezegd, goh, we maken van het verhaal van grensraammakers een film? Kunnen wij als PNM niet de filmrechten opvragen van het verhaal wat jij... Je hebt een boek geschreven, hè? Dat weet iedereen inmiddels. Dat is ook regelmatig in het nieuws gekomen. Altijd positief blijven. Een opmerking die je hebt gekregen nadat je op 18-jarige leeftijd te horen kreeg dat je kanker had. Ja. Je hebt die strijd, ik weet niet of het een strijd is. Het was wel een strijd, maar je kunt hem niet winnen of verliezen. Nee. Dus het is, je hebt gewoon geluk als je dat overleeft. Ja. Maar je kunt ook pech hebben. Ja. En dan uiteindelijk heb je ook nog een droom. Ik wil naar Den Haag toe. Ik wil in de Tweede Kamer komen. Je bent nu 27 jaar. Je hebt die strijd, laat ik het toch maar even noemen, overwonnen. Ja, je bent overleefd. Overleefd. Ja. Je wordt als aanstormend talent gezien. Ja, ik zie hier bijna een film in. Waar gaat het naartoe? Nou, ik moet je dan wel teleurstellen, want die film is al gemaakt. Oké. Ja, 2 jaar documentaire. Geleden, 2 jaar geleden hebben we al een documentaire gemaakt. Dus maar die goed, staat dan denk ik aan een speelfilm, hè? Ja, maar laten we nou maar eerst wat meer zaken in de Tweede Kamer voor elkaar krijgen. Ja. En nou ja, wat ik zei, over 8 jaar of over 10 jaar kun je dan eens terugkijken. Maar ja, ik bedoel, ik zit nou een kleine 2 jaar in die Tweede Kamer. Ik moet nog zoveel dingen... Ik heb nog zo'n heel lijstje van wat ik allemaal wil gaan doen. Ja, voordat ik dat heb uitgevoerd. En daarna zien we wel eens voor de film. Ja, oké. Wachten we gewoon af. Maar iets wat je ook gedaan hebt, is iets dat je wilt dat iedereen zich vaccineert. Hè? Dat heb je ook een wet ingediend. En dat vind je heel belangrijk. Waarom? Klopt. Nou, die wet heet vaccineren in de kinderopvang. We zien dat er in Nederland steeds minder kinderen gevaccineerd worden. En dat kan met name gevaarlijk zijn voor hele jonge kinderen. Want in Nederland word je pas met 14 maanden tegen bof, mazelen en rode hond gevaccineerd. Nou, dus als jonge ouders hun jonge kinderen naar de kinderopvang sturen, die kinderen zijn onder de 14 maanden, die kunnen dus nog niet gevaccineerd worden, dan kunnen die daar besmet raken door oudere kinderen
die niet meer gevaccineerd worden. En dat is eigenlijk heel zonde. En dat is ook een gevaar voor de volksgezondheid. We zien nu in Oost-Europa dat er gewoon heel veel mensen overlijden door de mazelen. Nou, toen hebben we gezegd, we zien dat die vaccinatiegraad steeds lager wordt. Het is tijd om als politiek ook een antwoord te hebben daarop. En toen hebben we gezegd als D66, wij dienen een initiatiefwet in. Dat kinderopvangcentra kinderen die niet gevaccineerd zijn, mogen weigeren. Dus dat heb ik ingediend. En ik hoop dat ik komend jaar die wet in de Tweede Kamer natuurlijk kan bespreken en erdoor kan krijgen. Maar daarna moet ik nog naar de Eerste Kamer. Dus het zal best nog wel een spannend traject worden. Want natuurlijk zijn er argumenten en voordelen en daar is nog een hele discussie bij, dat snap ik. Maar ik vind het zo belangrijk dat ik zeg, ik ga die kar trekken. Ja. Want die discussie, want is het iets van de laatste jaren? Want ik hoor het inderdaad ook wel vaker. Is er een soort hype die nou ontstaan is om toch maar niet de kinderen te laten vaccineren? Ja, je ziet dat het eigenlijk een beweging is vanuit Amerika. Die is overgewaaid naar Europa. Waarin er gewoon heel veel verhalen op internet de ronde doen. En dat is iets van de laatste 3-4 jaar dat dat echt ook in Nederland voorkomt. En er wordt bijvoorbeeld gezegd dat je door het vaccineren dat je daar ook ziektes van kunt krijgen. Bijvoorbeeld autisme. Nou, in 1998 is al gewoon zwart op wit bewezen dat dat gewoon onzin is. Maar die onderzoeken staan wel nog steeds op internet. En het RIVM, de Rijksorganisatie in Nederland over vaccineren, die zegt: vaccineren is veilig, het is super effectief en al die dingen die op internet staan zijn niet waar. En toch zijn er steeds minder ouders die hun kind vaccineren. Nou, dat vind ik echt zorgelijk. Heb je er echt een verklaring voor dan? Want die trend is dan duidelijk, maar wat is dan de verklaring? Ja, de verklaring is denk ik ook dat mensen steeds meer zelf informatie opzoeken. Dat ouders ook er heel goed over nadenken van wat wil ik met mijn kinderen wel of niet doen. En ik denk dat de belangrijkste verklaring is dat die kinderziektes uit beeld zijn geraakt. Dus kijk, vroeger zag je nog wel, oh, er is een kind overleden aan tetanus of een kinkhoest. Dan hebben we het echt over misschien de jaren 40 of de jaren 50, ik weet niet precies. Maar tegenwoordig komt dat heel weinig meer voor. En doordat het zo weinig voorkomt, denken ouders van ja, ik zie de voordelen niet echt. Ik zie wel dat ik het kind, mijn eigen kind, moet ik een aantal spuitjes geven. Maar ja, als we maar lang genoeg niet meer vaccineren en op een gegeven moment gaan er dan kinderen in Nederland ook weer die mazelen krijgen. Een aantal jaar geleden, in 2013, 2014, is er gewoon in Nederland iemand overleden door de mazelen. Die niet gevaccineerd was. Dus 2 jaar geleden is er een heel klein kindje overleden aan kinkhoest. Dus het kan gewoon voorkomen. En mijn betoog is, laten we nou niet wachten tot we weer 1, 2 of 3 doden hebben. Maar laten we nu maatregelen nemen om dat dus te voorkomen. Ja. Ja, ik moet opeens weer denken, toen we de eerste keer aan tafel zaten, er zat een hele andere Rens. Je had nog allerlei dromen. Ik zit straks in die kamer. Maar dat politiek, de kunst van het ivoor draaien, eromheen draaien, niet alles kunnen zeggen. Toch af en toe aan de partij moeten vragen, mag ik dit zeggen? Is dat leuk? Nou, leuk is niet het goede woord. Het hoort erbij. Dus ik heb in de gemeenteraad van de gemeente Leudal gezeten 3 jaar. Kon je vrij uitpraten, toch? Toen zat ik in de oppositie. Ja. En nu zit ik en in de Tweede Kamer, dus dan praat je voor het hele land. Dat is wel een verschil. Plus, ik zit in de coalitie. En nou ja, zoals jullie weten, de coalitie heeft een meerderheid van 76 tegen 74 zetels. Ja. Dus dat betekent wel dat alles wat je zegt of doet als coalitiekamerlid, ja, dat heeft wel betekenis voor wat er uiteindelijk gebeurt. Dus dat is een hele verantwoordelijkheid. Maar jullie hadden, dacht ik, 19 zetels. Hè? Ja. Maar als je nu de opiniepeilingen bekijkt, is dat gezakt naar 10 zetels. Dat ligt aan welke peiling je gelooft. Maurice de Hond zegt 10, maar bijvoorbeeld Ipsos zegt 14. Dus... Oké, nou het is allebei een daling in ieder geval. Ja, maar kijk, bij D66 weten we dat regeren betekent ook dat je soms wat zetels verliest. Dat hoort er nou eenmaal bij. Ik kijk niet alleen maar wat hebben we deze week gescoord. Maar ik kijk wat wil ik in een periode van 4 jaar bereiken. En wij hebben ook, als het gaat over de arbeidsmarkt, over de woningmarkt, hebben wij nog zoveel ideeën die we nog willen uitvoeren. Ja. Dus ja, we kunnen wel elke week naar de peilingen gaan kijken. Eén ideetje heb je al een beetje uitgevoerd. Want dat is namelijk het kindervragenuurtje. Daar gaan we even naar kijken. Mijn vraag was waarom dat mensen die intensief werk doen, dus die meestal VMBO hebben, waarom dat die veel minder verdienen dan mensen die het VBO doen en minder intensief werk doen. Ja, en hij zit nu hier bij ons in de uitzending. Sam van de Bovenkamp, jij mocht daar naartoe naar de Tweede Kamer en een vraag stellen. Ja. Hoe was het om daar te zijn?
Het was bijzonder dat je op zo'n... Ja, in de Tweede Kamer, daar komen de meeste kinderen niet. Ja, als je de politiek ingaat, dan wel later. Ja. Maar het was bijzonder om daar te zijn en ook vooral met de hele klas. Ja. En vind je het belangrijk dat er meer naar kinderen geluisterd moet worden? Eigenlijk wel. En ja, ik vind het leukst dat... het is gewoon eigenlijk, de kinderen zijn de toekomst, zoals de meeste mensen ook al zeggen. Ja. En daarom vind ik het goed dat dit wordt gedaan. Ja. Dat het kindervragenuurtje wordt gedaan. Ja, nou, dat vind ik ook een hele belangrijke zaak. Ja, en wie zit er nog naast jou? Dat is mijn leraar, Pascal Uberbach. Ja. Dus mocht u ook mee? Ja. Of mochten alleen de kinderen naar binnen? Nee, de hele klas mocht mee. En ook de leerkrachten en begeleiders. En daar zaten een aantal ouders die mochten op de tribune zitten. Het was een hele bijzondere dag. En heel gaaf om een keer mee te maken. Maar ook heel zinvol. Ook andere scholen die hele goede vragen stelden. En politiek moet gewoon meer aandacht krijgen in het onderwijs. En daar mag de onderwijs nog wel iets in leren, denk ik. En dat heb ik wel geleerd die dag ook. Dus mijn klas is nu ook meer bezig met met het bezig zijn met de politiek. En super trots op Sam, maar ook op andere kinderen die bij de microfoon gingen staan en vragen durfden te stellen. En het was gewoon een hele bijzondere dag. Ja. Maar meester Pascal, Sam had toch de beste opmerkingen? Ik bedoel, die heeft Rens nog nooit gemaakt, hoor, in de Tweede Kamer. Nee. Die heeft de mensen niet zo de mond kunnen stoeren als Sam dat deed. Want hij snapt niet... coalitie, hè, dus dat kan niet. Nee, dat kan niet. Maar VMBO en wat dat zat je dwars, hè? Waarom die dan minder verdienen? Oké, jij wist in feite, ik krijg zo'n antwoord. Ja. Had je al over nagedacht. Ja. Maar nu heb je de microfoon. Hier zit een Tweede Kamerlid. Ja. Hoe moeten ze dat nu gaan oplossen? Ik denk dat ik vond het al enorm goed dat minister van Engelshoven al zei... we moeten de term praktisch opgeleid en theoretisch opgeleid gaan gebruiken. Want het is al sowieso niet fijn als jij keihard voor een VMBO-diploma strijdt... en dat je dan iemand zegt, ja, jij bent laag opgeleid. Dat klinkt dan niet goed. Nee. Ja. Dus dat in ieder geval veranderen. We hebben nog niet het salaris veranderd, hè? Nee, maar daar eigenlijk... Het gaat me erom dat de mensen die VMBO doen... dat die iets minder zwaar werk moeten gaan doen. Want die mensen, ze hebben bijna... het pensioen zit gewoon aan de 65 meestal. En dan vind ik het een beetje raar dat de mensen die minder intensief werk doen... dan ook gewoon op zijn 65ste mogen stoppen. Ja, inmiddels nog zelfs wat langer, hè? Ja, en nou... 60. Maar dus je zou zeggen dat de mensen inderdaad die zwaar werk doen... gewoon nog wat eerder met pensioen mogen gaan. Ja. Oké, en nu heb ik begrepen... We hebben hier iemand van de VVD, we hebben iemand van D66, hè? Sam, een gewetensvraag. Een vraag die grote mensen vaak niet beantwoorden... omdat ze denken, dat gaat niemand wat aan. Maar jij doet er niet moeilijk over, hè? Het is niet jouw partij, hè? De D66. Nee. Doe je zo goed je best om dat kindervragenuurtje er doorheen te krijgen? En dan is dit... ik kan er nog wel wat over vertellen, want ik heb erbij gezeten toen de vragen werden geselecteerd. Dus wij zagen 150 klassen met vragen voor ons. En we zaten met de Kamervoorzitter, Khadija Ariep, met René Peters van het CDA, Lisa Westerveld van GroenLinks. En ik zag dus op een gegeven moment dat Panningen staan. En toen dacht ik van, ja, dat is heel dik bij mij in de buurt. Maar nou wil ik eigenlijk niet zeggen dat ik voor of tegen die vraag ben, want ik wil natuurlijk niet mijn eigen regio voortrekken. Maar toen was ik heel blij dat de andere Kamerleden zeiden, dit vinden wij een goede vraag, die moeten we nemen. En ik heb daar gewoon bij gezeten, ik heb niks gezegd. Ja. Ik dacht, het komt al helemaal goed. Ja. Maar als het is wel zorgwekkend dat je onze omgeving niet wil voortrekken. Dat hadden we het is toch goed gekomen. Het is toch goed gekomen. Maar Sam, je maakt het heel spannend. Wat is dan wel jouw partij? VVD. De VVD, Teun. Ja. Dus 1 slag heb je al gewonnen, Teun, als stemmenkanon. Je spreekt ook jongere kijkers aan. Doen we ons best voor, iedere dag, hè? Ja, en dan ben ik natuurlijk nieuwsgierig. Je zit er iemand die een carrière doormaakt om u tegen te zeggen. Ambieer jij dat ook? Nou, ik heb een andere weg ingeslagen onlangs. Ik ben nu voor het 5e jaar gemeenteraadslid en ik ben gevraagd om mee te doen aan de Provinciale Statenverkiezingen voor Limburg. Dus het Limburgse parlement. Iets dichter bij huis, maar zeker niet minder leuk. En ik doe op 20 maart op mijn verjaardag mee aan de Provinciale Statenverkiezingen. Kijk, op een redelijk verkiesbare plaats ook, hè? Toch? Plek 5, maar het is aan de kiezer. Ja, dat is een heel politiek antwoord, hè? Merk je dat?
De slag heb jij overgeslagen, hè? De provincie. Nou, dat had ik wel in de planning staan. Ik dacht dat het van een jaar of 8 in de gemeente, dan naar de provincie en dan in de Tweede Kamer. Maar ja. Oké. Jij bewandelt de gewone route. Eerst naar de provincie. Teun? Ja, ik weet niet of dat een gewone route is. Nee, op weg naar de Tweede Kamer. Maar jij gaat het erbij doen, of niet, Teun? Stel dat je gekozen wordt in de provincie, dan blijf jij ook gemeenteraadslid, of niet? Ja, dat is wel bijzonder. Maar ja, ik ben wel iemand van principes. Ze kwamen mij vragen, wil je meedoen aan de Provinciale Statenverkiezingen? En mijn eerste antwoord was, ja, hey, hoe is het? Ik ben een half jaar geleden nog met voorkeurstemmen gekozen in de gemeenteraad. Ja. Ik zeg, dat ga ik niet zomaar tegen 900 mensen zeggen van... ja, is leuk dat je mij gestemd hebt, maar ik heb na een half jaar een ander baantje gevonden. Ik denk wel, als je ooit in de Tweede Kamer moet komen, ik kijk Rens even aan, moet je die principes niet te veel hebben, hè? Nou, je moet je principes vooral steeds opnieuw een beetje inzetten, maar niet allemaal tegelijk. Niet allemaal tegelijk, dat is de tip. Dus ja. je wilt nu trouw zijn aan je stemmers, zeg maar. Ja, vind ik wel. En het zijn verenigbare functies. Dus je kunt provinciale statenlid zijn en gemeenteraadslid. Ja. Het werkt zelfs heel goed samen. Als je het over wonen hebt, heb je een deel dat zit bij de gemeente, een deel zit bij de provincie. En ik denk dat dat elkaar alleen maar kan versterken om gewoon een goede volksvertegenwoordiger te zijn. Dus ik wil echt vol inzetten op zo'n carrière als volksvertegenwoordiger. Wat worden dan jouw speerpunten als je de provincie ingaat? Nou, dat zijn speerpunten die ook al voor een deel bij de gemeente zitten en een deel bij de provincie. Dat zijn wonen, werken en vervoer, reizen. Nou ja, wonen zie je gewoon dat er heel veel behoefte is aan starterswoningen en seniorenwoningen. De woningmarkt is volop in beweging en de prijzen voor een starterswoning zijn zo ontzettend hard gestegen dat het gewoon voor heel veel starters bijna ondoenlijk is om nog een betaalbare woning te krijgen, om maar te zwijgen over een duurzame woning. Zorgt er ook voor dat er weinig doorstroom is, dat er weinig seniorenwoningen zijn. Daar is ook behoefte aan verouderen, dat gaat ook heel hard toenemen. En ik wil in onze regio de rem echt van de bouwstop af. Ik wil dat er volop gebouwd kan worden, dat er meer duurzame woningen op de markt komen, dat er doorstroom komt, dat de prijzen behapbaar blijven voor mensen. En daar zit een deel bij de provincie die daarover gaat en een deel bij de gemeente. En ja, ik wil daar op beide fronten voor strijden. Bouwen, Rens. Bouwen. Nou, het klinkt best goed tot nu toe. Hè? Ja? Kun je het vinden dan, of niet? Nou, ik vind dit idee dat dus jongeren heel lastig een huis kunnen vinden, dat hoor ik ook heel vaak. En ik hoor dat zowel bij huren een probleem is, in wat kleinere gemeenten of plattelandsgemeenten. En als het gaat over kopen, dan hoor ik dat het met name in de grote steden. Nou, daar kom je bijna niet tussen. En het is ook zo, schijnt, dat dus er investeerders zijn die huizen opkopen en die dat dan voor heel hoge prijzen weer verhuren. Dus ik ben ook al benieuwd of Teun daar ook iets aan wil gaan doen. Ja, kijk, als je maar heel weinig woningen mag bouwen, en er worden bijvoorbeeld 10 woningen ergens gebouwd, dan is iedereen blij, eindelijk starterswoningen voor jongeren. En dan komen een paar investeerders en die kopen alles op en die gaan het dan voor heel veel geld verhuren. En als je niks kunt krijgen, dan heb je geen keus. En dan ben je gewoon veroordeeld tot een hoge huurprijs. Als je nou de markt wat vrijer laat, daar zijn we bij de VVD wel van, laat de markt de match zoeken met de consument, dan is er meer aanbod en dan gaat die prijs weer een beetje terug naar normaal niveau. En ik ben een paar jaar geleden zelf voor een huis gaan kijken en dat was in een crisistijd. Nou, toen belde de makelaar je 3 keer op wat je van het huis vond en of je niet alsjeblieft een tweede bezichtiging wilde doen en doe maar een bod. En de mensen willen echt wel iets aan de prijs doen. Ja, nu staat vaak het te koopbordje nog niet in de tuin en het huis is al verkocht. Dus ja, dat doet iets met de prijs natuurlijk. En ik hoor dat heel veel van jongeren om mij heen dat een groot probleem is. En ik denk echt dat we dat aan moeten pakken. En dat is nog niet eens zoiets van links of rechts. Dat is gewoon je boerenverstand gebruiken, denk ik. Ja, ik denk dat voor jou... Jij weet nog niet of je ooit in de Tweede Kamer gaat komen, hè, toch? Ik heb geen idee of ik dat ooit wil. Ik kijk ooit naar de televisie en dan... dat is niet altijd roze geur en maneschijn, hè, Rens? Ik denk dat je het wel zou kunnen. Ja, je zou er wel een goede voor zijn. Ja? Waarom? Zeker. Nou, jong, uit Limburg. Volgens mij heeft de VVD nu wel weer een Limburgs Kamerlid, Chantal Nijkerken. Maar natuurlijk, Mark Verheijen is toen uit de Kamer gegaan. Maar ik denk dat de VVD behoefte heeft aan jonge mensen. Mensen uit de regio. Daar staan ze altijd om te springen. Slimme mensen ook. Mensen die met ondernemen al dingen hebben bereikt.
Dat heb jij ook. Dus wat dat betreft zou ik het niet helemaal uitsluiten. Kijk. Ja. Zullen we eens zien wat Schepstrand. Ik gewoon even met beide benen op de grond blijven staan. Ja, ik kan En ik wil gewoon voor die provincie gaan nu. Ja, voor de provincie. Ja. Maar Rens zegt al, ja, ik wil niet mijn eigen omgeving voortrekken. Maar VVD'ers zijn over het algemeen toch wel heel goed in het zorgen dat dat ze proberen toch wel goed voor zichzelf te zorgen. Kunnen we dan wel een beetje rekenen dat jullie de eigen omgeving een klein beetje, voortrekken is niet het goede woord, maar toch af en toe een beetje extra impuls geven? Ik vind dat wel een beetje op het randje van een generaliserende opmerking over dan neem ik mijn dat partij. terug. Maar ik wil daar best wel even serieus op ingaan. Je bent natuurlijk volksvertegenwoordiger. Ja. En je hebt een achterban. En het is denk ik heel normaal als je in Maastricht laat horen wat er in je eigen regio Limburg-Noord speelt. Ik denk dat dat heel normaal is. Maar je dient uiteindelijk altijd het algemeen belang. En je moet dat goed afwegen. Als je een beslissing neemt, zelfs al op gemeenteniveau, die goed is voor het ene dorp, dan kan dat effect hebben op het andere dorp. Dus je kunt dat niet zo zeggen van ik ga alleen maar voor deze groep alleen maar strijden en de rest bekijkt het maar. Nee. Maar je hebt natuurlijk dingen waar je voor strijdt. En dat moet je altijd afwegen. Dus ik vind niet dat je echt kunt praten van voortrekken, maar het is wel specifieke aandacht hebben voor je regio. Nee, maar er zullen mensen nu ook aan het kijken zijn die denken, god, moet ik nou wel op die Teun stemmen? Wat kan Teun voor de provincie betekenen? Wat speciaal voor deze regio? Wat zeg jij dan? Dat is allereerst woonruimte. Ten tweede bijvoorbeeld vervoer van A naar B. Wij wonen hier op het platteland in Limburg. En bijvoorbeeld als je gaat studeren, dan kom je heel gauw terecht in Eindhoven of in Nijmegen of in Venlo of Maastricht. En dan valt het nog niet mee om met het openbaar vervoer ergens naartoe te gaan. Heel vaak in dorpen komt maar 1 keer in het uur een bus, dat moet aansluiten op een trein. Zal het neer niet anders zijn, denk ik, hè? Dat speelt bij ons ook, ja. Dat speelt er neer ook. Ja, het moet wel leuk blijven om ook nog gewoon thuis te kunnen blijven wonen en mee te kunnen doen bij een vereniging, om die binding met je eigen omgeving te houden, dat je de keuze in ieder geval kunt hebben om op een praktische manier thuis te kunnen blijven wonen. En die vind ik heel belangrijk. Nou, als je daarna misschien gaat werken, dan heb je misschien een auto nodig. Dan vind ik het belangrijk dat de wegen goed zijn, dat de wegen veilig zijn, dat we daarin blijven investeren. Dan vind ik het ook belangrijk dat de wegenbelasting, dat bepaalt de provincie voor een deel, betaalbaar is. Dat wij hebben als ambitie als VVD Limburg dat die naar het laagste van Nederland gaat, de wegenbelasting. En de provincie heeft gewoon hartstikke veel geld, dus ik zou niet weten waarom het niet zou kunnen. Een kilometerheffing komen. Ja, dat bepalen jullie dan weer. Hè? Maar daar hebben we de VVD voor nodig. Ja, daarom. Dat zou ons maar te vriend. Kijk. Nee, met het huidige beleid, met de huidige regelgeving bepaalt de provincie voor een deel de wegenbelasting. Ja. En die willen wij gewoon laag houden, want voor heel veel mensen is een auto hebben gewoon heel belangrijk om naar hun werk te kunnen, om kinderen naar school te brengen, om gewoon mee te doen hier. En dat is heel anders dan in Amsterdam, waar je overal op de fiets of met een tram die iedere 2 minuten komt, te kunnen reizen. Ja, en of je dan veel stemmen binnenhaalt in provincie wachten we af. Maar we hebben in ieder geval een filmpje waar jij nog te zien bent. O jee. Ik heb in de wandelgangen vernomen dat ik persoonlijk al meer dan 700 stemmen zou hebben in Meijel. Dus een zetel is ergens tussen de 650 en de 700, een volle zetel. Die hebben we alleen al in Meijel gehaald. Dus ze hebben me echt een stoel moeten geven toen ik dat hoorde, want ik wist niet wat ik meemaakte. Ik denk dat juist de sleutel van het succes is om gewoon 4 jaar lang je in te zetten en gewoon je gezicht ergens laten zien, wat te betekenen voor de mensen, met iedereen in gesprek te gaan, op bezoek te gaan bij, niet alleen bij ondernemers, maar ook bij verenigingen, ook bij mensen thuis als ze vragen hebben. Gewoon open, toegankelijk, transparant zijn en gewoon duidelijke taal spreken. Ja, het lukte ontzettend goed om de stemmen binnen te halen. Intussen aan tafel geschoven Inigo, bijna de ontdekking van het politieke Pelemaas. Ja, Rens, jij kijkt misschien niet zo vaak BNM.
schande. Af en toe. Maar als je kijkt, dan zie je Inigo de interviews doen met de politici. En dat doet hij steengoed. Het zal me niet verbazen, hij is nog jeugdig genoeg dat hij ooit een keer bij het Binnenhof komt te staan. Dat moeten we gewoon maar afwachten. Maar jij hebt aardig wat interviewtjes afgenomen, Inigo. En je hebt een soort top 3 samengesteld. Ja, het eind van 2018 is natuurlijk een mooi moment om eens terug te blikken op het jaar, wat er allemaal is gebeurd. En er is wel aardig wat gebeurd. De gemeenteraadsverkiezingen waren natuurlijk het hoogtepunt. Ik kwam net al in het gesprek met Teun aan de orde. En om nog even goed om te vermelden, Teun die stond op plek 3 van de VVD en die had meer stemmen dan de lijsttrekker. Dus dat zegt gewoon wat. En ik ben heel benieuwd of dat ook in de provincie gaat lukken natuurlijk. Dat vind ik eigenlijk, als je meer stemmen hebt, dat je ook gewoon lijsttrekker of de voorman moet zijn, vind ik. Als je dan meer stemmen hebt, of niet, Rens? Nou, bij de VVD hebben ze natuurlijk met Mark Rutte en Rita Verdonk een hele bekende goede herinnering aan gehad. En toen had Verdonk ook meer stemmen als Rutte. Maar toen is de VVD heel wijs geweest door gewoon te zeggen, nee, Mark Rutte blijft onze leider. Dus het aantal stemmen, dat moet je natuurlijk wel meenemen, maar dat is niet het enige waar je naar moet kijken. Oké. Ik doe mijn best, Teun. Het helpt wel hoor. Ja, het helpt wel. Als je iets zegt, dan luisteren ze wel nu. Ja? Ja. Ze nemen je serieus, hè? Nee, dat was al zo. Maar ik merk wel dat er gewoon goed geluisterd wordt. En dat is gewoon heel belangrijk. Want ja, je vertegenwoordigt gewoon een grote groep mensen. En daar moet je ook gewoon je best voor doen. Ja, en iemand die niet in de raad kwam, was Peter Kramer. Dat is natuurlijk een groot gemis. Oh, sorry. Wel in de Ton Hansen kwam die in de raad. Excuus. Peter Kramer verloor. Hè? Of die ging bij anders nu. Ja, laten we daarmee beginnen. Hè? Dus laten we daarmee beginnen. Het is al zo lang geleden dat ik het even kwijt ben. Ik zal het even opfrissen. Pascal, wil je direct naar het filmpje gaan? Dan kijk je direct naar het filmpje van naar Peter Kramer. Peter Kramer wil gewoon heel graag wethouder worden. Dit is niet de partij waar dat lukt. Dan moet ik nu een switch maken. Nogmaals, ik wilde heel graag wethouder worden. Nou niet meer? Nee, nu niet meer. Die tijd is nu voorbij. Ik had graag de periode van Arno afgemaakt. Waarom? Omdat ik in de portefeuille van Arno ook heel dicht bij Arno zat. Heel vaak overleg had met Arno. En ik wist van de hoed en de rand van de hele portefeuille ruimtelijke ordening en milieu, wonen en dat soort zaken. Speel je dus eigenlijk een teleurgestelde Peter die zegt, jullie hebben mij hier over het hoofd gezien? Absoluut, absoluut. Maar de koninklijke weg zou toch ook kunnen zijn, nou we wachten gewoon even af tot het einde van deze periode. En dan neemt eventueel Peter Kramer het roer over. Ja, als dat het geval geweest zou zijn, dan had er een strategie aan ten grondslag gelegen. Dat is niet zo. En ik wil het gewoon nog één keer proberen om voor de mensen het beste eruit te halen wat eruit te halen is. Eentje daarvan die zit er nog niet in, maar komt er wel in. Ja, dat is Ebi Peters van het CDA. De jongste kandidaat in onze gemeente is nu nog steeds 17 jaar. En wordt in januari, als ik me niet vergis, 18. Dus dan komt ze in de gemeenteraad. Dat is bijna een jaar na de verkiezingen. Maar ze hadden zoveel stemmen, ze stond eigenlijk op een onverkiesbare plaats. Ja. Tenminste, normaal gesproken, als je niet genoeg voorkeurstemmen hebt, kom je dan niet in de gemeenteraad. Maar doordat zij zoveel stemmen haalden, komt ze toch alsnog erin. Ik moet wel een beetje nadenken over, jij ging boksen met Ebi, ja. Maar we weten niets over de einduitslag. Ja, die heeft zij natuurlijk gewonnen. Ja. Oké, daar gaan we even naar kijken. En op hoeveel zetels gok je? Op hoeveel zetels ik gok? Als de mensen slim zijn, op allemaal. Nee, maar dat is onzin. Nee, als we 2 hebben, zijn we tevreden. Ja. En kun je er eigenlijk meer krijgen, want je hebt maar 2 kandidaten. Meer zetels kan je niet krijgen, nee. Dan wordt het helaas opgedeeld. Dat is helaas het systeem hoe het werkt. Ja. Ja. Je zit nog op de middelbare school, maar je mag pas als je 18 bent de gemeenteraad in. Ja. Wat nou als je verkozen wordt? Nou, dan houdt het in dat er iemand die voor mij gekozen zou worden, die zou erin komen. En de dag dat ik 18 word, zou ik erin mogen. Oké. Ja. Maar daar ga je dus wel voor? Ja, daar ga ik voor. Of het lukt, dat weet ik natuurlijk niet. Maar het doel is natuurlijk wel. Maar het gaat er ook om dat ik nu van deze campagne leer. En ik vind dit al super tof om te doen. Dus daar gaat het eigenlijk vooral om. Het eerste stukje van het filmpje was Lars Hansen natuurlijk. Ja. Kwam ook niet in de raad. De familie van Ton Hansen. Ja, dat was ook een neef van Ton Hansen. Ja. En zij stonden met z'n tweeën op de lijst Hansen. En Ton Hansen zat voor de gemeenteraadsverkiezingen met 1 zetel in de gemeenteraad. Maar daarna helaas geen. Dus Lars en Ton zitten allebei niet meer in de gemeenteraad. En dat is op zich wel bijzonder, want landelijk is de trend dat lokale partijen steeds beter scoren bij de gemeenteraadsverkiezingen. En de Pelemaas is juist het tegenovergestelde gebeurd. Bij ons hebben alle lokale partijen verloren. Dus lokaal Pelemaas is van 9 naar 8 zetels gegaan. Anders nu is van 2 naar 1 zetel gegaan. En Hansen is van 1 naar 0 zetel gegaan. Dus die hebben alle 3 verloren. Ja.
Ik zie even bijna een soort knikje zo van, nou, dat hebben we mooi gedaan, Teun. Zag je dat, schat? Ja, dat zag ik eigenlijk niet, maar volgens mij valt het te verklaren omdat CDA en VVD in de gemeente Pelemaas zich gedragen als lokale partijen. En zo hoort het ook. En hoe gedragen lokale partijen zich dan? Actief zijn, laten horen wat je van lokale thema's vindt. Ik zag een paar maanden geleden een filmpje over de stoeprand waar jij iets mee hebt gedaan, Teun. Nee, maar daar kun je van alles van vinden, maar dat moet een lokale partij doen. Echt problemen. En natuurlijk ook grotere problemen, maar er zijn ook echt mensen gevallen, hoorde ik. Maar echt problemen die mensen aangaan. En iedere week in het dorpsblaadje van je laten horen. De mensen opzoeken. En je ziet op andere plaatsen, met name in het noorden van het land, dat VVD en D66-afdeling dat soms niet doen. En hier in Limburg moet je dat wel doen. Ja, jij volgt de politiek op de voet, maar vanaf de zomervakantie is er ook al van alles gebeurd. Nou ja, laten we er één highlight uitpikken voor deze top 3. En dat is de kwestie over de OZB. Want je hebt jaarlijks in de politiek heb je 2 grote debatten. Dat is zeg maar in het voorjaar, dan bespreek je wat het beleid gaat worden voor de komende tijd. En in het najaar bespreek je de begroting, dus wat dat financieel voor consequenties heeft. En dat was ook zo bij de gemeente Pelemaas. Dus bij de begrotingsbehandeling in 2018 voor de begroting van 2019 stelde het college voor om de OZB te verhogen met 2%. Nou, de VVD, de partij van Teun, die was daar niet blij mee. Die wilde dat terug hebben naar 0. Maar lokaal Pelemaas, die willen juist die OZB-verhoging wel doorvoeren, omdat ze allerlei lokale projecten willen financieren. Nou, daar is een hoop gedoe over geweest in de coalitie en uiteindelijk zijn ze als compromis uitgekomen op 1%. Maar lokaal steunde dat niet. Dus alleen het CDA en de VVD steunden die OZB-verhoging van 1%. Dus dat leverde nogal wat gedoe op en daarover hebben we ook een filmpje klaarstaan volgens mij. Gaan we kijken. En CDA en VVD hadden geen afspraakje gemaakt. We vonden ons gedurende die vergadering. En het feit dat we naar 0 wilden, in ieder geval naar minder, dat is al weken bekend. Binnen de coalitie, buiten de coalitie en op Keverberg Live dus. Tel je dit door, dat je nu €75.000 minder binnenkrijgt dan gepland. Voor deze raadsperiode is dat dus over 3 jaar. Praat je gewoon over 3 keer €75.000 die je minder binnenkrijgt. Dan kom je wel in de situatie waar Venlo nu in zit. Want je hoort heel veel mensen gnuivend zeggen, haha, lekker hoe dat in Venlo gaat, dat ze zo'n financiële problemen hebben. Dat wilden wij juist voorkomen. En die kant gaan we wel op, volgens lokaal. Die kant gaan we nu keihard op. Keihard. Maar ik roep in herinnering dat we begonnen zijn ooit aan 4%. Jaarlijks 4% OZB-verhoging. Inmiddels zijn we dus al op 1%. Ik geef me nog een jaar en dan zitten we op 0%. Dus volgend jaar komt hetzelfde voorstel weer? Jazeker. En wij willen over een jaar kijken hoe de situatie dan is. En nu, moet er wat gelijmd worden? Nee, bij mij weten niet, want volgens mij is er ook nog niks gebroken. De zon schijnt buiten en niks aan de hand. We gaan vrolijk verder. Ja. Er hoeft niets gelijmd te worden. Dat is wel bijzonder, hè? Want de VVD kondigt dus alvast aan dat volgend jaar hetzelfde voorstel gaat komen, opnieuw. Dus opnieuw weer terug naar 0. En lokaal die waarschuwt dan voor Venlose taferelen. Dus enorme tekorten en problemen met de cijfers. Dus we zien natuurlijk het probleem al op ons afkomen. Ja, ik zie Rens kijken. Ik ga het echt volgen, dat nieuws hier in PNM. Nou, ik zag Teun zo kijken van, laat me alsjeblieft reageren. Ja, ik hoor hier iemand zeggen van, we gaan de kant van Venlo op. Een gemeente die al jaren miljoenen tekorten heeft. Die 20 miljoen tekort kwam op het sociaal domein. We hebben volgend jaar gewoon meer dan 1 ton over op de begroting. Wij draaien hartstikke goed, onze reserves zijn goed. En dat we dan zo'n kant op gaan, dat vind ik wel een heel erg doemscenario. En dan zou ik toch maar eens heel goed nog even naar de feiten kijken. Ook als ik dat zo in de krant lees, dan denk ik, lees die begroting nog eens even door. Wij hebben een hartstikke goede vermogenspositie. En wij vinden als VVD gewoon totaal onnodig om de burger zwaarder te gaan belasten als het niet hoeft. Waarom belastingen verhogen als je een sluitende begroting hebt? En dat bij de burgers nogmaals even weg te halen. We zijn niet van die graaiers. Maar het was wel een probleem in de coalitie natuurlijk. Hè? Lokaal, een van de 3 coalitiepartijen, die was het oneens met het voorstel. Ja. We hadden net een nieuwe wethouder gepresenteerd, dus dat was politiek nu wel een lastig moment natuurlijk om er echt politiek eisen over te maken. Maar ze hebben uiteindelijk deze meloen wel moeten slikken. Dat is een probleem.
Oké, maar dit gaat ongetwijfeld een vervolg krijgen en dat volgen we ook op de voet. Tot slot wil ik jullie bedanken voor de komst hier naar kasteel de Keverberg. Hè. Je rende wel eens langs dit kasteel, je was er nooit binnen geweest. Nou ga je de gemeente niet voortrekken, dat doe je niet, daar ben je te aardig voor. Maar kun je dan wel eens af en toe in de Kamer, als je dan het woord hebt, een voorbeeld geven dat er een voorbeeld uit de gemeente aangedragen wordt? Dus nou, ik was laatst in Panningen of in Helder of in Gashoek. Of kan dat wel? Kunnen we dat wel aan jou vragen? Ja, ik ben een maand geleden op werkbezoek hier geweest met wethouder Wim Hermans en met een aantal ambtenaren. En de dingen die ik toen over de jeugdzorg en over de arbeidsmarkt heb gehoord, die spraken met, dat doen ze echt goed in deze gemeente. Ik denk dat ik dat wel een keer ga noemen komend jaar. Oké, dan gaan wij op de voet volgen. Daar komen we nog op terug. Maar hartstikke bedankt voor de komst hier en heel veel succes volgend jaar. In ieder geval, we zien elkaar weer gauw. En Teun ook hartstikke bedankt. Heel veel succes met de verkiezingen. Want dat wordt heel spannend. Ongetwijfeld, dankjewel. Ja, en van de politiek in de gemeente gaan we naar cultuur voor de gemeenschap. Vorig jaar werd de musical Aquarius uitgevoerd. Dan gaan we even kijken naar een aantal beelden. En zo meteen ga ik in gesprek met regisseuren voor ook komend jaar. Ook die. Ja, en ik zei volgend jaar, maar de productie komt in 2020 op de planken. Anne Philipsen, regisseur van deze musical waar we net de beelden van hebben gezien. Ik ben wel een vrouw, maar het heet regisseur tegenwoordig. Regisseur, ja. Nou dan neem ik het terug. Regisseur. Hoeft niet. Nee, niet volgend jaar, want het is... Nee, 2020. 2020. Ja. In mei is de bedoeling dat het staat. Dat het staat. In maart. In maart de uitvoeringen. En Jacques, jullie werken samen aan deze musical? Gaan we weer doen. Ja, ik ben verantwoordelijk voor het muzikale gedeelte. Wat betreft orkest en zang, koor. Ja, en de hoeveelste musical is dit voor Doc 6 voor u? De grote musical, er is een traditie van de Moulin Rouge, Aquarius. En dit wordt de derde. De derde. Ja. En dit wordt de derde, dat wil zeggen dat het nog niet bekend is welke musical dat het gaat worden. Wij weten het. Of willen jullie dit vandaag gaan vertellen? Welke musical het ja, worden? Die mooie boodschap, die willen we vandaag hier komen brengen. Nou, dan zou ik zeggen, pak heel eventjes het moment en neem ons mee. Welke musical gaat het worden voor 2020? Het is een verhaal gerelateerd aan Romeo en Julia, dus liefde. En het is gesitueerd in New York, eind jaren 50. En ik denk dat de meesten dan al kunnen raden wat het wordt. Er zitten geweldige liedjes in, hele mooie choreografie, heel veel dynamiek. Ja. Ja. Prachtige ballads en uptempo muziek. En, wordt heel mooi. Het wordt heel mooi. Maria, I just met a girl. Yes, West Side Story. Daar is het aan gerelateerd. Ja. One hand. One hand, one heart. One heart. Prachtige muziek inderdaad, ook mooie beelden. Vaker van de oudere musicals wel het een en ander gezien. Ja. Dus voor de mensen die een plekje willen krijgen in deze musical, West Side Story, maart 2020 dus, moet het staan. En mensen willen zich dan natuurlijk voor gaan aanmelden. En kan iedereen zich daar maar zomaar voor aanmelden? Ja, het is een cast van toch wel 40 tekstspelers. Mensen die kunnen zingen, mensen die dansen, die tegelijkertijd kunnen. Ja, dat is natuurlijk ook nog een uitdaging. En tekst hanteren, ja. En hoe kunnen mensen zich daarvoor aanmelden? Voordat ik het fout. Begin januari gaan we de film bekijken. En iedereen die geïnteresseerd is, die kan komen kijken. Dat wordt nog allemaal bekendgemaakt op social media en in het bladje van Helden. Daar komt het allemaal in te staan. Ja. En dan is het de bedoeling om na de carnaval te beginnen met de audities.
En in mei gaan we beginnen met repeteren. En wordt dan iedere week gewoon 1 keer gerepeteerd of meerdere malen? Ja, op zijn minst. Om te beginnen. En tegen die tijd dat het maart 2020 wordt, wordt er wel meerdere keren in de week gerepeteerd. Ja. En waarom hebben jullie echt voor deze musical gekozen? Is daar veel discussie nog over geweest onderling of waren jullie het vrij snel eens? Uiteindelijk waren we het snel eens. Er zijn meer suggesties langsgekomen en daar bleken wij het allebei. Daar werden we niet blij van. Nee. En toen hebben we onze voorkeuren ook uitgesproken. En zo is deze voor ons klaargelegd. Ja. We hoeven hem alleen nog maar levend te maken. Ja, de tekst, alles ligt er al, een script? Ja, in het Engels, dus die moet nog vertaald Die moet nog vertaald gaan worden, ja. Wordt het in het dialect gedaan of blijft het in het Nederlands? Ja. ABN. Ja, ABN. Ja, oké, prachtig. Ja. Nou, ik ben wel heel erg benieuwd naar deze musical. En als jullie gaan kijken naar wat er allemaal nog te komen staat, waar kijken jullie het meeste naar uit? Hoe bedoel je? Zijn de audities, is dat een heel leuk element bijvoorbeeld? Of gaat het echt om die voorstelling zelf? Is het proces? Wat vinden jullie het mooiste aan zo'n heel project? Voor mij is het de samenstelling van het orkest. Ik krijg de arrangementen en daar ga ik kijken. Het totaalplaatje is natuurlijk door een heel symfonieorkest gespeeld, de originele film. Maar dat gaat dus niet, want we kunnen geen 60 mensen op het podium zetten. Dat wordt te veel. Dus er moet allemaal teruggebracht worden naar een orkestje van 14, 15 mensen. Ja. Dus buiten de spelers, mensen die kunnen zingen, dansen, acteren, wordt er ook dus naar muzikanten gezocht? Live muziek, ja. Ja, dus daar kunnen mensen bijvoorbeeld ook auditie voor komen doen? Dat is een of is dat alles samengesteld? Die zoek ik eigenlijk zelf samen. Oké. Ja. En wat is voor u hetgeen in het proces, of wat u denkt van nou dit vind ik echt... Wat het leukste is, nou niet het casten, de mensen uitzoeken, want daar zijn er altijd, die hebben hun dag of hun moment niet. Of het is gewoon het goede tijdstip niet. Daar hou ik eigenlijk helemaal niet van, maar dat moet. Ja. Ik kijk op een hele andere manier naar mensen en dan zie ik ook... zie ik ook wat erin zit. Ja, nee, dat is ook onzin. Maar... maar u heeft al veel mensen op het podium gezien, dus u zal toch wel vanuit enige ervaring al het een en ander kunnen zeggen over iemand. Ja. En het is eigenlijk nooit helemaal fout. Nee, het is nooit fout. Altijd nog goed geweest. Ja. Maar het mooiste vind ik het werken aan. De repetities letterlijk. Ja. Het werken, het schaven, Ja, en dan lijkt me ook mooi als je inderdaad iemand ziet groeien door het hele proces heen. Dat iemand ook die rol helemaal gaat pakken. En die ontwikkeling die daar... ik speel inderdaad ook toneel bij de toneelvereniging in Meijel inderdaad. En dat is inderdaad zo'n proces, dat zie je niet meteen op het eerste moment. Daar moet dat is dan niet. Ja. Nou, ik wens jullie ontzettend veel succes met de voorbereidingen en zeker ook straks als het helemaal begint na de carnaval. En we gaan nog heel eventjes kijken en genieten van een aantal... We gaan door naar het applaus en heel veel succes. Dankjewel voor jullie aanwezigheid hier. Dankjewel. Oké. Ja, en aan het einde van december blikken wij terug naar het jaar 2018. Wat hebben wij allemaal gehad? En Marijke Gijssen heeft voor ons een gedicht geschreven om 2018 daarin samen te vatten. Het afgelopen jaar heeft weer al zijn dag geduurd. En wat is er in ons schoen gemeente weer ontzettend veel gebeurd? Op gebied van sport, het dagelijks leven, van gaan, van blijven en van muziek. Op gebied van nemen en van geven, van oud, van jong en van politiek. Het CDA won de verkiezingen. Ton Hanze kwam niet terug in de rood. Coalitie, CDA, VVD en lokaal PLMA's, die verder moeten zonder een wethouder, steun en toeverlaat. Roland van Kessel wordt burgemeester. Wat een mazzeleers door een kranendonk. Gelukkig loopt er in Meijel met Anget Mestrom een prachtige vervanger voor Roland Ronk. Kessel kreeg een eigen pilsje, een miljoenenjachtwinnaar en een schitterende LVK-finale met Pim van Wielijk, die net als 3 andere PLMA's-artiesten dit jaar ook de laatste 60 wist te halen. Bij het lampje van de keulkast is nog leeg. Deze wetenschap zorgde ervoor dat PNM Liedjesfestival
een winnaar in te lijsten kreeg. De oud-prinsen uit Beringen gingen door haar schitterende presentatie aan de haal met de zeer begeerde PJP-boekel. PJP, gekoppeld aan een mens die cultuur ademt van de tienen wie zijn het typje van zijn hoor. Daarom stond dit jaar de cultuurprijs van Peel en Maas volkomen terecht voor Peter Joostenkloor. Zowel publieks als aanmoedigingsprijs worden aan Omroep PNM uitgereikt. Geweldig wat die met al hun vrijwilligers tijdens haar 25-jarig bestaan hebben bereikt. Vrijwilligers zijn onmisbaar. Dat bleek ook wel weer bij het nieuwe gemeenschapshuis van Kesselijk en van Kapel. Daar is minder zwijdruppelke geloten. En met de heetste zomer sinds 1706 ging dat dit jaar nogal snel. Waarom wordt het ook in Kapel, op het industrieterrein? Daar ging minder gedruim in vlammen op. En na een heite strijd tegen Aalsmeer ging de vlag voor de Nederlandse handbalbeker bij Bevo in de top. De vlag koos al goed in Koningslus. Floor en Lars zorgden met 2 tiens voor wiskundig examensucces. Niels van den Berg kreeg het jeugdlintje van Peel en Maas. En de waarderingsprijs was voor Meike en Bram uit Bree voor hun initiatief op de Alpe d'Huez. Bree kreeg een nieuw dorpsplein en Niens maakte een doorstart naar haar faillissement. En in Echel won met een jeugd-Olympische medaille een enorm judo-talent. Mark van Dijk wordt sporttalent en ook nog winnaar van de grote sporttrofee. De ondernemersprijs die was dit jaar voor BPG Wijnen uit Maasbree. Een bedrijf om op te bouwen. Net wie dat geldt voor People's Farm, de winnaar van het publiek. En in Meijel ontdekten ze een talent op gebied van dirigeren bij muziek. Apotheker Han Koele heeft zich naar de titel Meijelse Maestro gedirigeerd. In Grashoek wordt een steengoed boek over het 100-jarige bestaan van deze plaats gepresenteerd. Steengoed. En daar weten ze in Balder ook alles vanaf. Neven 6 prachtige kunstwerken die volgend jaar een plek kregen, vonden ze daar in de Bong ook nog heuvels met een graaf. Historie die zich weer laat zien, dat zijn toch prachtige dingen. Net wie 25 jaar vluchtzout, de schitterende liedjes die deze mannen ons steeds weer weten te brengen. Ook in het Heljese Palladio gaat de muziek voor de jeugd weer knallen. En in Beringen kennen ze in haar eigen huisartsenpraktijk met dokter Jolanda gaan kallen. En zo vergeet ze bijna te kallen over bijzondere zaken. Wie het PNM-hoes met als doel Peel en Maas dementievriendelijk te maken. Zo kan ik nog oren doorgaan over alles wat 2018 ons heeft gebracht. Over tronen die zijn geloten en ook over de lach. Het was een jaar met zeker weten hoera en ook met helaas. Wat me grast is zich een heel schoon jaar te wensen met alle gods in ons prachtige Peel en Maas. Ja, ontelbaar veel telefoontjes, mailtjes, appjes, urenlang afwachten om te horen of hij daadwerkelijk naar Nederland gaat komen. Oud-president Barack Obama was in Nederland. Het is gelukt, Hans Jansen. Ja, het is gelukt. Ja. Eigenaar van de studio Denkproducties, eigen bedrijf. Ja, eigen bedrijf. Ja, en er werd een seminar georganiseerd. En de crème de la crème van een verhaal te vertellen over leiding geven, dat was toch wel Barack Obama, bleek. Ja, we hebben het andersom gedaan. We hadden Barack Obama, toen moesten we nog een programma bij bedenken. Oh, hij stond, dat was gewoon eventjes wat centraal stond. En daaromheen is het hele gebeuren voor de rest georganiseerd. Ja, toen hij kwam dacht ik, daar moeten we een programma omheen maken. En waar is die man goed in? Ja, die is goed in speeches houden. Nou, dat moest hij al doen. En in leiderschap. Dus we hebben een dag georganiseerd over leiderschap. Over leiderschap. Ja. Ben Tegelaar heeft hem geïnterviewd. Ja. Wanneer is het seminar geweest? 28 september. 28 september. Ja. Ja. En heb je hem ook zelf even een handje mogen geven?
Ja, ik was onderdeel van het greeting team, heet het dan. Er mochten 3 mensen, kwam je binnen, dan mocht je hem een hand geven. Ja. En dan ging hij met een paar mensen op de foto. En dan deed hij zijn ding op het podium. En dan was hij ook weer weg. Dus het was wel erin en eruit. Ja, nou, ik begrijp dat we daar een foto van hebben. Oh ja? Dus dat we daar nog even naar kunnen gaan kijken. Dat is de foto met Ben Tichelaar, met het interview zelf, neem ik aan. Ja. En daar is het, ja. Ik ben net iets aan het uitleggen daar op dat moment. Ja, we hadden een cadeau voor hem. Want ja, wat geef je die man dan voor een cadeau? Ja, wat geef je zo iemand voor cadeau? Ja, precies. Nou, we dachten natuurlijk eerst aan stroopwafels en drop of allerlei andere dingen. Maar uiteindelijk konden we via een gewaarmerkte kopie krijgen van de Nederlandse onafhankelijkheidsverklaring. En daar is blijkbaar de Amerikaanse op geïnspireerd. En toen Barack Obama de vorige keer in Nederland was hij in het Rijksmuseum. En heeft Mark Rutte, die geschiedenisleraar is, die heeft hem uitgelegd hoe die verbanden zijn tussen die 2 actes. En wij konden een gewaarmerkte kopie daarvan krijgen. Dat zag er echt uit als het oude ding, maar het was gewoon een kopietje. Ja. En die konden wij via het Rijksarchief konden we die krijgen. En die konden we hem aanbieden en dat vond hij echt een leuk cadeau. Ja. Beter dan denk ik een zakdrop of dropjes, dat valt niet bij iedereen in de smaak. Wel een bijzonder cadeau. Ook niet iets wat je inderdaad zomaar eventjes onder een kopieerapparaat legt en van hier, dankjewel. Nee. Nou, prachtig. En ik zag eerder ook al een interview met u zelf. Over en dat u graag ook wilde weten van waarom kiest hij nou voor de uitnodiging die u hebt gestuurd om bij uw seminar te verschijnen. Ja, daar heb ik heb een heel klein beetje antwoord op gekregen, maar niet heel veel. Hij vond Amsterdam wel een goed idee, zei hij. Nou, en daar moest het dan mee doen, dat is allemaal heel kort. Maar ik kwam er eigenlijk pas nadat wij wisten dat wij zeg maar de winnaar waren van alle aanvragen. Toen kwam het eigenlijk pas achter hoeveel andere mensen hebben geprobeerd om hem binnen te krijgen. Mensen zijn echt naar Amerika gevlogen om allerlei initiatieven daar neer te leggen om hem binnen te halen. Er waren mensen die hadden bedacht dat hij een wandeling met directeuren door de bossen ging doen. Dus er zijn allemaal plannen bij hem neergelegd. En hij kreeg elke dag tientallen verzoeken. En dit was de eerste keer dat hij naar Europa kwam. En hij was een paar dagen in Scandinavië. Was 's ochtends nog in Denemarken. En 's middags kwam hij in Amsterdam. En daarna ging hij ook weer weg. Dus dat was de enige aanvraag in Nederland was die van ons die dus gehonoreerd werd. Nou, prachtig. En hoeveel aanvragen uit Nederland waren er alleen al ingestuurd? Nou, van wat ik weet, een stuk of 10. Maar er zijn in de loop van de jaren best wel veel initiatieven geweest. Maar die hadden vast altijd een eigen datum. Het is 12 april. En ik heb altijd gezegd van, joh, zeg maar gewoon wanneer het kan. Als je dinsdag Berlijn en donderdag Barcelona, dan doe ik wel woensdag. Dus dat was voor degene die tour samenstelde, toen hij voor het eerst naar Europa kwam, was wel handig. Dan kon hij mij zeg maar, als stopmiddeltje gebruiken om de tournee rond te maken. Ja. Maar daardoor moesten wij hoorden iets van 10 juli dat het doorging. En 28 september was het. En er stond verder nog niks? Niks. We hadden ook geen locatie, we hadden geen andere sprekers. Dus dat was wel even doorwerken. Dat geloof ik graag, ja. En u komt van oorsprong uit Helden. Ja. Zo'n seminar, hoe wordt dat georganiseerd? Dat zal niet zomaar eventjes in een kleine gemeenschapshuis in de kern georganiseerd gaan worden. Waar moet je dan aan gaan denken? Nou ja, dan heb je dus een aantal locaties waar je heen kan. Het Beatrix Theater was te klein, want dan zouden we... dat zou gewoon niet genoeg mensen kunnen bevatten om het überhaupt rendabel te krijgen. Dus we moesten naar AFAS Live of de Ziggo Dome of Ahoy of de RAI. Dat soort zalen moet je dan heen. En toen ging ik dus bellen. Nou, AFAS Live, vol. Ahoy, vol. Oké. Dan wordt het spannend. Dan wordt het spannend. Maar uiteindelijk zijn we wel in AFAS Live terechtgekomen. En dat is wel een mooi verhaal, want die dag was geboekt voor de opbouw van K3, die de dag daarna zou optreden in AFAS Live. Bijna hetzelfde. Bijna hetzelfde. Maar we hebben ervoor gezorgd dat die opbouw een dag naar voren is gegaan. Ja. En het podium van K3, dat is gewoon een enorme LED-wall. Dus daar kun je gewoon alles op doen wat je wil. En dan zie je helemaal, het is niet met unicorns en hartjes en zo. Nee. Dus wij zaten in de technische set van K3 en die is echt te gek. Dus die stond er al, die hebben ze gewoon een dag eerder opgebouwd. En die mochten wij gebruiken. Dus we hadden ook nog voor een habbekrats een geweldig podium. Dus dat was gaaf. Dat is behoorlijk uniek, lijkt me. Ja. En hoe was het om hem daadwerkelijk te ontmoeten? Is hij echt zo charismatisch als hoe ik hem op tv over vind komen? Ik moet even zeggen, voordat dit gesprek plaatsvond, zei hij, ik zit straks 1 hand verwijderd van Obama. Ja. Dus jij wil nu weten hoe charismatisch... Ja, maar zo komt hij toch ook over. Ik bedoel, het is niet dat iemand kan een heel mooi verhaaltje vertellen en managementtechnisch prachtige overleiding vertellen, maar als je dat zonder charisma brengt, en ik denk dat je daar gewoon al heel veel mee wint.
Ja, het gekke is, er zitten natuurlijk heel veel mensen omheen. Je krijgt, alle oud-presidenten hebben nog bescherming van de Secret Service tot hun dood. Dus je moest gewoon bellen met de Secret Service. En dan komen allemaal mensen, 20 man, die rennen daar omheen. Echt een beetje zoals in de films. Echt zoals in de film. En die kijken allemaal heel streng. En op een gegeven moment, hij komt gewoon binnen en dan komt hij echt binnen van... Nou, jongens, ik ben er. Nou, ja. Oh, jij bent er. Oh, leuk. En oh, leuk. Echt super relaxed. Je had ook helemaal geen idee van... Oh, hier komt een soort ster aan. Op de een of andere manier weet hij je dan meteen... op je gemak te laten voelen. Dat is wel heel knap. Ja. Terwijl er allemaal mensen omheen staan die allemaal heel paniekerig uit hun ogen kijken of mensen heel streng. Ja. En hij loopt als zo'n heel relaxed tussendoor. En daardoor was het ook wel heel normaal eigenlijk. Net alsof oom Barack eigenlijk op bezoek kwam. Ja. Maar is het sprookje nou in stand gebleven? Of is voor veel mensen dat sprookje nou in één keer een beetje kapot geprikt... omdat je hem nu wel ontmoet hebt? Want sommige mensen zullen denken... ik wil iemand niet ontmoeten die heel charismatisch is. Want dan blijft hij in mijn ogen ook charismatisch. Nou, dat risico heb ik maar genomen. Maar dat is zo gebleven? Nee, precies. Dat is wel zo. Ja, het is echt een gave... gelegenheid om dat te kunnen doen. Ik heb natuurlijk wel... Op een gegeven moment zit er zo'n moment dat je... ja hebt gezegd en dat je denkt... Damn, het is net voor de zomervakantie, je moet het nou bekendmaken. Iedereen was al bouwvak. Ik denk, het moet natuurlijk wel volkomen, want als het dan niet goed zou gaan. Hoeveel was het dan? Hoeveel? Ja, hoeveel mensen konden daarin? 3.500. 3.500 keer €1.000. Want dat verdient hij dan, hè? 1000. Ik ben even nadenken in bedragen. Dat vinden jullie ook wel interessant, of niet? Zeker. Initiatiefnemers Club Ultra. Ja. Hoeveel vangt hij dan op zo'n avondje? Nou, dat mag ik niet zeggen, maar het is in ieder geval gewoon veel. Maar het is ook, op zich is het ook niet erg, want mensen zeggen dat wel eens. Maar ik denk, stel je voor dat hij een boekenbon en een fles wijn krijgt. En ik ga kaartjes verkopen en ik ga heel veel geld verdienen. En hij krijgt een boekenbon en een fles wijn. Dat zou ook niet eerlijk zijn. Hij is dus een beetje de Messi en de Ronaldo van de sprekers. Ja. En als je weet dat hij daar staat, hoe gaat het dan met andere deelnemers aan dat seminar? Want ik neem aan dat hij niet als enige daar is geweest. Ja. Komen dan mensen al vanzelf aan, hey, jullie hebben Obama, dan wil ik ook wel mijn verhaal daar doen? Ja, die zijn er heel veel geweest. En dat was meestal een selectiecriterium dat je er niet op komt. Maar het was wel zo dat alle andere sprekers, vooral in Nederland, die vonden het gewoon... Dat kon je gewoon als onderwerp in de e-mail zetten, wil je op het podium bij Barack Obama? En dan werd hij wel vrij snel beantwoord. Dus dat ging ook altijd wel heel goed. Ik wilde ook een paar internationale mensen erbij hebben. En die moeten dan toch natuurlijk vanuit Amerika komen. Dus dat is toch wat meer afstemmen. En sommige mensen zaten natuurlijk 28 september al bezet. Er zijn natuurlijk heel veel mensen die... zeker in het sprekerscircuit is juli en augustus is natuurlijk helemaal... ligt alles plat. Dus september is dat heel druk. Dus een aantal mensen die je wilde hebben, die zeiden, ik zou super graag willen, maar ja, ik moet al ergens in Japan zijn. Ja, dat is niet echt makkelijk te combineren. Dus, maar ja, uiteindelijk kun je altijd wel genoeg gave mensen vinden die met hem op het podium willen staan. Dus we konden echt wel van bovenaf beginnen met het uitnodigen van onze bucketlist. Ja. Ja. En nog een laatste vraag. Je hoort vaak bij artiesten, sterren, die hebben zo'n rider die ze dan van tevoren indienen. Hè, met ik wil alleen maar blauwe M&M's en champagne van dat merk. Was er ook zoiets bij hem? Had hij ook zo'n rider wat dan aangegeven wordt? Want dit wil ik per se dat er aanwezig is? Nee, op het securitygebied natuurlijk wel. Dan moet echt wel alles heel goed geregeld zijn. Maar zelf... Nee, hij wilde een kopje thee en dan moest dan een dekseltje op zitten. Ik zei, waar moet dan een dekseltje op zitten? Ja, maar als er anders tegen stoot en dan kan het... Nou, dat was ongeveer het spannendste wat er was. En dus er zat helemaal geen sterallures aan. Nee. Hij wilde ontbijt met verse jus d'orange. Nou, sowieso. Ja, dat was wel heel spannend. Dat willen we allemaal wel. Precies. Nee, dus dat was ook wel zo, dat kwam ook wel, past ook wel bij hoe hij binnenkwam. Allerlei mensen om hem heen doen heel erg spannend en moeilijk. En hij is zelf heel makkelijk en heel relaxed. Ja. Dus wanneer gaan jullie Trump uitnodigen? Nou, ik denk niet. Nee. Een begenadigd spreker. Ander soort charisma. Het moet wel een soort held zijn, denk ik. Weet je. Het moet wel iemand zijn waarvan mensen denken, hey, die wil ik wel een keer in het echt ontmoeten. En ik denk als we Trump hadden, kunnen we denk ik wel bij het oude Palladio doen. Want daar zullen wat minder mensen op afkomen. Dus ja, het blijft natuurlijk een ander soort... Ja, maar je weet niet wat de plannen zijn van deze... Maar hij is zeker welkom, Wil. Ja? Oké. Ja. Nee, dus uiteindelijk, je moet wel iemand hebben waarvan mensen denken, oh, die wil ik altijd nog een keer zien. En bij Trump is het ook wel zo, maar op een hele andere reden. Een beetje clownesker dan Obama. Ja. Ja, daar zijn de meningen nog wel over verdeeld. Het zou wel iets meer in het club-idee passen. Ja, precies. Ja, het zou een goede DJ zijn, toch?
Trump. Ik denk wel dat hij het volk wel meekrijgt op zijn eigen manier. Ja. Ik denk dat hij zelf wel vindt dat hij heel goed is. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat hij praat ook een soundbite, dus daar kun je mooie muziek onder zetten. En ik denk dat de rider van Trump, waar jullie het nou over hadden, dat wel heel veel zal. Er zal wel iets meer eisen opstaan dan een kopje thee en ontbijt met verse jus. Ja. Nou, Hans Jansen, ontzettend bedankt voor jouw uitleg en jouw toelichting over het bezoek van Obama. Wat staat er nog op je wishlist voor het bedrijf? Nou ja, nu we dit gedaan hebben, denk ik, nu moeten we wel door. Dus ik ben wel bezig met een aantal namen. Het is nog niet allemaal gelukt, maar 2020 gaat er iets lukken en misschien 2019 nog. En kun je er al iets over loslaten? Of? Ja, het moet wel iemand zijn die een waardig opvolger is van Barack Obama. Dat is een behoorlijke klus. Ja, als je die, precies. Ja. Roland van Kessel. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Daar ben ik heel lang achteraan. Ja. Goed. Dankjewel, Hans. Graag gedaan. Ja, en het is het gesprek van de dag geweest. De afgelopen weken zelfs. Palladio gaat weer open. Nieuwe naam, Club Ultra. Ja, en Jip en Remco, jullie zijn diegenen die dit allemaal mogelijk gaan maken. Ja, dat klopt. Hoe kom je erbij om opeens in een club te gaan? Jullie zijn nog hartstikke jong. De meeste mensen zitten dan vol in de studies en opleiding. Ik weet niet of jullie dat ook nog doen. Maar jullie gaan dus, gedaan. Ja, en klaar ermee? Klaar met school? Ja, ik heb nog geen vervolgopleiding afgemaakt. Ik ben ook pas 19. Ik heb wel mijn HAVO-diploma. Maar voor mij was het na de zomer, moest ik de keuze maken. Want toen begon het echt te gebeuren, zeg maar. Dus toen moest ik voor mezelf de keuze maken van ga ik hier 100% voor of ga ik een opleiding doen. Want het was toen al niet meer te combineren. Ja. En toen heb ik gelukkig de keuze gemaakt om dit te gaan doen. En ik zou dat nooit willen inruilen voor op school zitten, nee. Ja. Bedoel je dat je niet graag bij mij in de klas hebt gezeten? Oh nee, die lessen waren altijd plezierig, dat is geen probleem. Ja. Ja, je weet maar nooit wat dat voor nee, maar ik heb ze allebei namelijk in de klas gehad. Dus ik heb de basis gelegd straks voor de wederopstanding. Ik ga in dat vakjes ook een keer op stap daar. Hangt er vanaf welke themaavond er georganiseerd wordt. Die avond met Trump dan? Die avond met Trump wil ik zeker komen. Maar wat zijn jullie van plan? Nou, we zijn eigenlijk begonnen met het idee van er is niet meer zo heel veel voor de jeugd. Er is natuurlijk heel veel verloren gaan in crisistijd. Dan zijn we heel goed gaan onderzoeken van waar lag dat aan. En dat zijn we gaan combineren met eigenlijk het regionale van wat wil de jeugd uit Pelamaas. En daaruit bleek is eigenlijk dat heel veel mensen zeiden van was het oude Palladio er maar weer zoals het eigenlijk voor de grote verbouwing was geprogrammeren en qua sfeer. Gewoon dat het weer iets regionaals kan worden. En dat hoe kan de jeugd, wat versta je dan onder jeugd? Welke leeftijd is dat? 18 plus. Ja, dat zien we wel als jeugd. Dat is ook eigenlijk onze voornamelijkste doelgroep. Maar daarin zagen we dus dat er eigenlijk weer een behoefte was aan dat stappen wat altijd in Palladio was. In combinatie met natuurlijk het prachtige pand wat leeg stond. En waar natuurlijk ook nog andere plannen mee waren die we echt wilden tegengaan. We zouden onszelf nooit kunnen vergeven als we het nu niet geprobeerd hadden. Het was 5 jaar later wordt gesloopt geworden. Dat we het niet geprobeerd hebben. En we zijn het gaan proberen eigenlijk als 2 stom jongens een mailtje sturen naar een curator van hey, mogen we wat meer info? En zo zijn we eigenlijk begonnen en zo is het proces ingegaan. En uiteindelijk is het zo gekomen dat we nu trots de sleutel hebben en elke dag met heel veel plezier druk aan het werk zijn om onze droom te realiseren om op 11, 12 januari open te gaan. Ja, want het was jarenlang een doorn in het oog voor heel veel mensen, omdat het leeg stond. Ja. Jullie gaan het weer een nieuw leven inblazen. En jullie gaan dan al 11 januari, hoort dat goed? Ja. Open? 10 januari is de besloten opening en 11 en 12 gaan we openbaar open. Maar moeten jullie iets verbouwen dan? Hoeft dat allemaal niet? We zijn heel druk bezig. Er is een heel technisch team en technische mensen bezig om alles gereed te maken. Wat we heel belangrijk vinden is dat er weer een uitgaand centrum wordt wat echt voor deze regio is. We willen weer dicht bij de mensen staan en dus iets chicere, het hogere segment willen we iets meer gaan loslaten. En iets meer met de mentaliteit, doe maar normaal, dan doe je eigenlijk ook gek genoeg. Want zo leven wij hier in Pelamaas. Zo zijn wij zelf ook met op stap gaan. En die sfeer en die beleving die willen we eigenlijk weer iets meer gaan terughalen in Ultra. Ja, dan kan ik me voorstellen dat als 2 jongens een mailtje sturen naar de curator om te vragen van, geef wat meer informatie, dan heb je niet zomaar bij een uitbater van zo'n club. Wat heb je daar nog meer voor moeten doen dan? Heel veel goede mensen om ons heen. Het is niet zo dat wij het als enige doen. We hebben een heel mooi team waar we heel goed mee samenwerken. Waar ook goede adviseurs bij zitten. En die hebben ons het proces mee doorgelopen. We zijn in het begin, toen het serieuzer begon te worden, ook gelijk een goede adviseur bij ons genomen om ons te ondersteunen in het ondernemersplan. Dat hebben we namelijk geschreven. En ook het goede onderzoek van waar is het dan
in de crisis fout gegaan met al die hele grote panden. En daar kwamen eigenlijk een paar conclusies uit en daar hebben we goed onderzoek naar gedaan. En zo zijn we eigenlijk verder gaan borduren naar een eindproduct. En dat is een hele lange weg en dat is altijd met heel veel vallen en opstaan. Want ja, dus onderhandelen met de hoogste mensen van een grote bank, wat op dat moment eigenaar was. Dus het was een lange weg, maar wel een hele uitdagende weg. Ja, maar er zit dus een geldschieter achter eigenlijk, hè? Ja. Wie is dat dan? We zijn eerst eigenlijk als stom jongens uit ons eigen begonnen. Om te kijken van, kunnen we misschien een financiering krijgen bij een bank? Nou ja, met onze leeftijd bleek dat al gauw niet haalbaar te zijn. Zelf organiseren we al evenementen sinds 2014 in de Heuf. En 2 jaar terug zijn we met een grote evenementenorganisatie in zee gegaan die ons heeft overgenomen. Dat is onder andere ook de eigenaar van Stereo Sunday in Venlo. Die man die heeft een eigen drukkerij. En die heeft hij verkocht aan zijn 2 zonen. En hij maakt zeg maar rond 1 miljoen etiketten per jaar. Dat is een beetje het kaliber van zijn bedrijf. En hij heeft zelf een heel goed horecahart en evenementenhart. Alleen is zelf ook de grafische wereld ingerold. En we waren met hem eigenlijk aan het brainstormen over de evenementen. En toen eigenlijk het pand van Pelayo ter sprake kwam dat we ermee bezig waren. Dat was eigenlijk net nadat we bij de bank het slechte nieuws gehoord kregen van ja, die financiering dat gaat er niet in zitten. En toen heeft hij eens heel goed over nagedacht, heeft hij eens plannen gelezen. En het leuke is dat hij 30 jaar terug is hij zelf op stap geweest bij Cupke. Dus hij had zelf ook een persoonlijke band met dat pand zoals veel mensen van die generatie hebben. En toen heeft hij er goed over nagedacht. En uiteindelijk heeft hij tegen ons gezegd, we gaan het samen doen. Dat is ook zoals we het zien, we gaan het samen doen om eigenlijk die tent weer gewoon open te krijgen. En daar supermooie momenten weer te laten herbeleven, zoals de oude generatie dat altijd in Cupke Pelayo ook heeft. Maar die oude generatie die is nu een beetje aan het vergrijzen. Ja. Zoveel jeugd is er niet. Heel veel jeugd trekt ook weg uit deze regio. Omdat het aanbod niet meer veel is in deze regio. Ja. Ja, is dat een reden om dan weg te trekken? Want ze gaan misschien ook studeren. We zien heel veel is dat de jeugd die op stap wil, dat ze dat niet meer echt in hun eigen regio kunnen. En dat ze vaak het dan naar een stad gaan zoeken. Dan rijden bussen naar een grote discotheek in Deurne. Dus we merken wel dat mensen het dan verder gaan zoeken. Terwijl dat eigenlijk ook hier in Pelemaas kan, omdat het supermooie pand ook leeg stond. Maar wil je dus eigenlijk dat Pelayo weer iets krijgt wat verder gaat dan onze gemeentegrenzen? Dat mensen er weer van heinde en verre naartoe komen? Maar zit de omgeving daar ook op te wachten dan? Ja, wat we heel belangrijk vinden is dat we wel goed bij deze regio blijven. We willen wel echt voor de jeugd van Pelemaas zijn. Dat zij zich ook vooral kunnen thuis voelen en dat het echt weer een discotheek wordt die voor het Limburgse publiek is. En dat vinden we wel heel belangrijk, dat we altijd bij die basis blijven. Ja. En hoe ga je dat doen? Om eigenlijk te programmeren wat de jeugd ook wil. Nou, we zijn zelf jong, dus we weten ook wel wat ongeveer speelt in onze leeftijdscategorie. Maar vooral ook om concepten neer te zetten die gewoon van leuk zijn voor deze regio en laagdrempelig zijn. We willen eigenlijk wel programmeren en er zijn voor precies deze regio en precies de trends die er ook zijn. Maar wat ik heel belangrijk vind is dat we niet alleen voor de jeugd zijn, maar ook voor juist de oudere doelgroep. We hebben een klein zaaltje, Jacks. Dat kan afgesloten worden van de club. En we willen juist ook weer op vrijdagavond ook weer bandjes kunnen neerzetten. En juist ook voor die oudere doelgroep te zijn. We willen dus echt weer een evenementencentrum worden voor zowel jong en oud. Voor zowel de jongsten, ook voor 16 plus. Maar ook voor de 30-plussers, zoals ik ze even noem. Dat zij zich ook kunnen thuis voelen met een leuk bandje wat er staat. En dat vinden we heel belangrijk, dat we echt weer van iedereen gaan worden. En dat we dan ook weer te vinden zijn voor de leuke bruiloften. Zelfs zijn mijn ouders ook getrouwd in Cupke. Dus we willen ook weer zijn dat mensen ons kunnen vinden voor de bruiloften, voor de feestenpartijen. Ja. Dus dat we voor iedereen er weer kunnen zijn. Oké. En wat wordt jouw rol dan, Jip? Nou, nu doen we het meeste nog samen. Want het is gewoon veel werk en we vinden het allebei allemaal leuk om te doen. Dus nu doen we het vooral nog samen. Maar straks als alles op pootjes staat, dan zul je toch taken moeten gaan verdelen. Dan zal ik mij vooral gaan richten op de bedrijfsvoering en op het financiële gedeelte. De programmering zullen we altijd samen blijven doen, omdat we ook zelf in de doelgroep zitten en het leuk vinden om te doen. En Remco zal zich vooral gaan focussen op het visuele gedeelte en op de marketing. Het is hij ook in afgestudeerd. En zo hopen we de tent te laten gaan draaien vanaf 11 januari. Jongens, heel veel succes. Ja, dankjewel. Ontzettend veel succes. Spannende tijden. En als die bandjes komen en de 30-plussers zijn nog welkom, dan kom ik graag een keer aan. 50-plussers. Ja, zeker.
Ja, elke maand zit er iemand in de krochten van dit kasteel, onze mystery guest. En u heeft al op televisie en op Facebook kunnen kijken naar wat tips. En we gaan die tips even voor u op een rij zetten. Wie zit er deze maand in de kelders van kasteel de Kevelberg? De tips. Zij vertegenwoordigden de werknemers in Meijel. Ze start in 2019 met een nieuwe baan en is verantwoordelijk voor vitale gemeenschappen. Weet jij wie wij zoeken? Ga dan naar onze Facebookpagina @omroeppnm. Ja, en 2 artiesten hier vandaag in Kevelberg live. Nicky en Lisa Seelen, 2 zusjes. Ja. En allebei muzikaal zo te zien. Ja, wat gaan jullie zo meteen voor ons zingen en spelen? Nou ja, we hebben 2 nummers die we voor hebben bereid. Eén is Can't Help Falling in Love van Elvis Presley. Okay, ja, heel mooi liedje ook in deze koude dagen. Ja, in deze koude dagen kan ik heel wel zeggen, ja. En Perfect Connection. Ja, nou, ik ben heel erg benieuwd hoe het allemaal gaat klinken. Prachtig, zeker hier denk ik met die mooie akoestiek. Dus het nummer van Elvis Presley als eerste. Ja. Hoe heet die ook alweer? Can't Help Falling in Love with You. Hier zijn ze, Lisa en Nicky.
prachtig gezongen. En wie ook dit jaar prachtig gezongen heeft, is natuurlijk Merel Koolman. Beter bekend onder artiestennaam Blackbird. Want ze heeft op Pinkpop gestaan, op Echopop. En ze is regelmatig te horen op Radio 2 en 3. We gaan even kijken, want zij zit terecht deze maand in de lift. Merel, dit jaar was echt een groot hoogtepunt voor jou. Wat waren voor jou nou de echte hoogtepunten? Nou, zeker Pinkpop. Dat is een van de vetste festivals die we hebben gedaan. We hebben er een paar gedaan. We hebben er een stuk of 10 gedaan zelfs. Maar Pinkpop, dat was toch wel een soort van magie aanwezig in die Garden of Love. Ja, sowieso alle singles die op de radio zijn gekomen en alle promos die daaraan vast zaten. Dat we langs mochten bij Giel en bij Ekdom. Dat was zo super vet. En ja, jeetje. Nou ja, ik denk, nou ja, dat zijn eigenlijk al super vette dingen die ik al helemaal niet had verwacht. Dus ja, nee, ik kijk terug op een heel mooi jaar. Ja, en buiten Pinkpop heb je natuurlijk ook op Echopop gestaan. Hoe ging dat? Ja, dat was super spannend. Want dat was een van de eerste festivals die we deden. En dan ook nog eens zeg maar hier in de buurt. Dus dat is toch wel voor eigen publiek spelen, net zoals vandaag. Het is toch altijd wel een beetje spannend. Omdat je echt, ja, dan ben je echt weer Merel. En op andere plekken kan ik gewoon meteen Blackbird zijn. Toch een beetje een transformatie die je doormaakt als je het podium opstapt. En hier ben je toch gewoon Merel. Dus ja, dat brengt iets meer zenuwen met zich mee, maar dat was helemaal te gek. En we stonden op Echopop ook nog op een super mooie tijd, dat de zon onderging. Nou ja, dat was eigenlijk perfect. Ja, en nu sta je weer in Kessel, je thuisbasis. Hoe voelt dat? Nou, het voelt heel goed. Sowieso omdat het voor het goede doel is. Ik vind het fantastisch dat dit wordt georganiseerd. En echt een groot applaus voor iedereen die hieraan heeft meegewerkt. En echt Kessel, ja, dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Ik reed hier met mijn gitarist, reden we het dorp binnen. En toen zei ik, nou ja, hier kom ik dus vandaan. Hij was er nog nooit geweest. Ja, dat geeft ook wel een nieuwe beleving. Ik vind het echt te gek om hier te zijn, ja. Wat zegt de thuisfront ervan? Want ja, ze zien jou natuurlijk als Merel en nu sta je hier als Blackbird. Wat vinden zij daarvan? Nou, mijn ouders, mijn familie, die zijn heel trots. Die vinden het allemaal superleuk. We hebben een appgroep. Ik hou ze allemaal op de hoogte van alles wat ik doe. En wat het dan extra leuk maakt is dat ik nu weer een keer in de buurt ben. Ik ga trouwens ook nog op clubtour. Dan kom ik ook in Venlo. Dat is zaterdag 16 maart. En dan gaan we ook in de buurt, want ik wilde per se ook in Limburg spelen. Want ik vind het heel vet, we doen ook bijvoorbeeld ook Paradiso. Dat is ook echt een soort van dream come true. Maar we gaan ook naar Venlo. En ik wil dat iedereen hier in de buurt ook mee kan genieten. En ik hoop ook dat mijn hele familie aanwezig gaat zijn met al hun vrienden. Ja, dat is ook meteen mijn volgende vraag. Want wat komt er nog eigenlijk? Nou, we beginnen met een clubtour. Dat gaat van start in februari 2019 en die eindigt 16 maart in Venlo. En daar komt natuurlijk een album. Ik ben heel druk aan het schrijven met mijn producer, ook met een paar andere toffe mensen. Een paar common linnets, heel leuk. Ben ik mee aan het schrijven.
En we gaan de studio in. Dus dat gaat eraan komen in de zomer. En ik hoop eigenlijk in de zomer zoveel mogelijk festivals te spelen. Dat ik maar zoveel mogelijk met mijn band op het podium mag staan. Hey, ik ben Blackbird, ofwel Mero, en ik wil jullie allemaal een fantastische kerst wensen en een heel erg gelukkig 2019. En hopen op zoveel mogelijk geluk en heel veel muziek. Ja, behalve talenten op artistiek gebied hebben we ook bijzondere talenten in de gemeente Pietermaas op sportief gebied. We zijn bijzonder vereerd dat jullie hier aan tafel zitten. De bronzen medaillewinnaar op de jeugd-Olympische Spelen, Mark, maar ook de Nederlands kampioen veldrijden en de bekerwinnaar, het is wel weer even geleden, van Bevo, Pim Augustinus. Welkom. Mark, om met jou te beginnen. Ben je al een beetje geland op aarde na die bronzen medaille? Ja, ik heb het al... Het heeft wel even geduurd voordat het zeg maar, tot me binnenkwam. Maar ja, na een tijdje is het wel tot me doorgedrongen van ja, wat het nou eigenlijk betekent. Ja. En dan ben je iemand die niet meteen heel uitgesproken emotioneel, zeker niet op beeld reageert. Maar toen jij het... Toch? Klopt dat? Ja, klopt. Maar toen jij hem won, kun je nog eens uitleggen wat je toen wel gedaan hebt. Want je hebt het mij een beetje verteld dat jij toch op een gegeven moment wel een kleine vreugdekreet hebt gedaan achter de schermen. Ja, het was zeg maar zo van toen ik de judomat afliep, nadat ik brons had gewonnen, toen moest ik terug naar de warming-up zaal. Nou ja, toen kwamen de emoties wel een beetje los en ja, heb ik al hier en daar wat geschreeuwd, ja. Ja, wat heb je geschreeuwd? Of mag dat eigenlijk niet meer herhaald worden? Geen woorden of zo, maar gewoon een kreet. Ja. Ik denk dat hier heel veel mensen zijn die ook een geluid hebben voortgebracht toen jij dat gezien hebt. Want je speelt nu eigenlijk een soort thuiswedstrijd hier in Kasteel de Keverberg. Want hoe hebben jullie gereageerd, Judoclub Helden, toen Mark de bronzen medaille binnen haalde? Mag ik dat nog even horen? Had jij enig idee wat dat allemaal losmaakt hier? Nee, het was ook nadat ik het brons had gewonnen. Toen een dag later ongeveer had ik alle berichten van social media gelezen. Ja. En toen zag ik pas hoeveel mensen hadden gekeken en hoeveel mensen aan mee hadden geleefd. En ja, dat had ik van tevoren nooit gedacht. We gaan even kijken naar een filmpje. Ja, ik ben eigenlijk heel erg blij mee. Ik heb er hard voor moeten knokken. Ik ben erg tevreden met het resultaat. Gaan we natuurlijk de onherroepelijke vraag stellen van wie heeft hij dit? Hij begint steeds meer op zijn moeder te lijken. Is dat maar goed ook? Ik denk dat zijn moeder hele goede dingen heeft. Ik zou het echt niet weten. Ik heb geen idee. En die echte Olympische Spelen, althans dit was ook de echte Olympische Spelen, maar de Olympische Spelen voor volwassenen zeg maar. Ja, dat gaat je gewoon lukken volgens mij. We gaan het zien, ik hoop het. En hiernaast mij Daan Bongers, Nederlands kampioen veldrijden. Wat is mountainbiken. Mountainbiken, ja. Excuus. Wat is er zo verschrikkelijk leuk aan mountainbiken? Ja, door de bossen heen crossen en je echt alles te vergeven. En dan, ja, dat is tot aan de streep. En dan ja, die bochtentechniek de hele tijd en die leuke afdalingen die je hebt. En ja, klimmen waar je ook weer kapot op gaat, zou maar zeggen. Dat is ook weer een bijzondere iets, zeg maar. En ja, gewoon alles uit je lichaam halen wat erin zit. Ja. Heb jij alles uit jouw carrière gehaald wat erin zit? Op mountainbikegebied? Op mountainbikegebied denk ik zeker niet. Ik heb er alles voor gedaan wat er in mij zat. Ja, ik heb ook wat dingetjes meegemaakt ja, die je liever niet meer wil maken. En ik denk dat ik wel gewoon alles eruit heb gehaald wat ik heb, zou ik maar zeggen. En, ja. Wat het verlies van je moeder, als ik het goed begrepen heb? Ja, dat heb ik ook gehad. En ja, ik heb een allergie gehad, zou ik maar zeggen. Ja. En die heb ik nog steeds voor melk, talwa, voor gluten. Ja. Ja, en ik heb geen ouders die sportminded zijn, zou ik maar zeggen. Ja, en dat zijn allemaal kleine dingetjes die je in de sport nodig hebt ja, voor dat te komen. Ik heb ja, eerst timmerman 7 jaar geweest, nu brandweerman.
ja, ik heb nooit de baan op durven te zeggen voor 2 jaar eens even alles ervoor te geven. En ja, ik ben wel heel trots op wat ik heb gehaald eigenlijk. En kijk, dat ik nou na 18 jaar fietsen eindelijk die Nederlandse titel heb, dat was wel heel bijzonder. En ja, ik heb er heel vaak net tegenaan gezeten en net niet. En ja, je doet er gewoon echt alles voor. Je bent amateur. Ik heb ja, wel wedstrijden bij de profs ook mee mogen rijden een paar jaar. Maar ja, dan werd je gewoon ja, achteraan ergens bij de laatste paar. En ja, net die stap heb ik niet kunnen zetten. Het is toch wel coronawerk en je wilt graag ook winnen. Ik ben gaat niet voor de laatste plaats. Ik ben echt een winnaar type. En ik zeg gewoon, de finish is achter de streep en niet voor de streep. Want er zijn veel mensen die vaak al opgeven. En ja, ik probeer, als ik aan de start sta, dan moet ik al gelijk in het begin er vandoor zijn of meezetten. Want anders is het alweer moeilijker. Ja. Ja, en iemand die ook een winnaar is, die zit naast jou. En daar hebben we even een filmpje over. Want Bevo die heeft het goed gedaan. Ja, goed gedaan is eigenlijk een understatement. Pim, ook welkom. Fantastisch toch, hè? Je kijkt terug en ik zie 1 grote glimlach op je gezicht. Het was een fantastisch moment. Ja, natuurlijk. Het was heel fantastisch. Eerste keer in de clubhistorie dat we de beker hebben gewonnen. Een paar jaar geleden al landskampioen, maar de beker die hadden we nog niet. Genoeg finales verloren, waar ik gelukkig niet bij was. Dat was de eerste finale en die hebben we meteen gepakt. Dus als jij erin staat, dan komt het altijd goed. Samen met mijn teamgenoten, schijnbaar gaat het dan... ja, zeker. Maar het was een hele mooie ervaring. En ja, zoals je ziet, het was volle bak. De gele muur, die gaat altijd mee. En ja, dat is heerlijk om dan voor een volle zaal te spelen voor een paar duizend man. Ja. Ja, hoe komt dat toch, dat succes van Bevo? Waar komt dat vandaan? Wat is het geheim? Ik denk dat we sowieso heeft Bevo een hele goede jeugdopleiding. Ik ben zelf ook een product van een jeugd. Ik ga toch al een aantal jaartjes mee vanuit de C doorgestoomd naar de A. Vanuit de A naar het eerste, naar het vlaggenschip. Veel trainingsuren, goed trainingsprogramma, goede begeleiding, een goed krachttrainingsprogramma. En ook belangrijk is dat de groep die je nu ziet, zijn een aantal spelers zijn toch al jaren bij elkaar. Je merkt dat de mensen, ook spelers, de club trouw blijven. Je moet niet naar Bevo komen omdat je daar flink een groot bedrag kan verdienen, maar om heel veel andere dingen, zoals een trouwe aanhang, een goed programma en ja, loyale mensen. En dat zorgt als je lang bij elkaar speelt natuurlijk, dat je elkaar wat beter op elkaar ingespeeld raakt. Ja, echte vereniging dus. Echte vereniging, ja. Top en breed sport. Ja, en nou is het zo, heb ik begrepen, dat je toch ooit, en Mark zit erbij, begonnen bent met judo. Ja, ik heb nog les gehad van Jan. En ik heb ook nog tegen... Jan, hoe was hij als... dat kunnen we nou niet vragen, dan moeten we gaan hengelen. Maar misschien kan er een hengel komen hier, dan gaan we het even vragen. Maar zeg het eerst zelf even. Hoe was het om... Ja, we wachten even op de hengel. Oké. Maar daar komt hij, geloof ik.
Nog niet. Ik zal wel zeggen dat ik beter in handbal ben dan in judo. Ja. Ja. Was dat de enige motivatie ook? Of was het ook gewoon dat het leuker was? Om uiteindelijk over te stappen naar handbal. Nou ja, ik ben begonnen als judoka dan. En later ben ik de handbal bij gaan doen. En toen moest ik naar de middelbare school. En toen vonden mijn ouders wel belangrijk dat ik in ieder geval een keuze maakte. Omdat het anders te veel was. En toen heb ik uiteindelijk voor handbal gekozen. Ja, en nou dacht ik, misschien is het leuk als jullie dadelijk armpje drukken. Want Mark die won denk ik in de brugklas al van mij. Maar er waren ook verschillende meisjes die van mij wonnen. Dus dat is geen graadmeter. Maar toen zei je al, Pim, dat denk ik dat ik niet ga winnen. Ja, jij ziet er wel behoorlijk nu al fysiek goed uit. Intimiderend dus eigenlijk. Ja, inderdaad. Als hij rond die cirkel staat, ga je niet doorlopen. Nou, wat je bedoelt is zeker bij handbal. Bij handbal, ja. Ogen dicht en gaan. Want het is ook een harde fysieke sport, handbal. Ja, handbal is een contactsport. En je ontvangt genoeg klappen en je mag natuurlijk ook uitdelen. En dat is, misschien heeft judo daar wel een beetje in geholpen. Als het goed is, hebben we de handmicrofoon nu in de buurt. Dus we kunnen even de oud-coach vragen. Tot je 10e gejudo'd? 12e. 12e jaar. Nou, vertel eens, wat waren zijn talenten? Dat was een strever. Dat zag u al vroeger? Dat sowieso. Hij wilde wel, hij ging er goed door. Hij was eigenlijk altijd. Ja. Dus het staat goed. Jammer dat hij dan verlaten heeft. Ja. Hij mag wel terugkomen. Hij mag terugkomen. Oh, dat is heel fijn. Oké. Dan misschien als sparringpartner van Mark dan. Maar daar nooit gejudo, denk ik. Nee? Gevoetbald eerst, 11 jaar. En nou fietsen. En nou fietsen. Ja. En dat gaat hartstikke goed. Ik wil jullie bedanken, want jullie hebben er een bijzonder sportjaar van gemaakt. Je bent zelfs nog het talent van Limburg geworden. Hè? Sporttalent van Limburg, fantastisch. Ik bedoel, ik wens jullie ontzettend veel succes. Als we naar het volgende jaar gaan kijken, afrondend, is er dan ergens een toernooi wat we in de agenda moeten zetten met potlood? Of wat jullie het liefste zouden willen winnen? Ik weet zeker dat jij het toernooi in je hoofd hebt. Daan, is er iets? Nou, dat is moeilijk te overtreffen, denk ik, dit jaar. Na de Nederlandse titel en de derde op de Europese kampioenschappen veldrijden. Een Limburgse titel. Kijk, dat is weer veldrijden, hè? Dat is veldrijden. Ja. Dus die titels zijn moeilijk. Ja, de Limburgse titel die is nog wel te halen. Maar die andere, dat is moeilijk, denk ik. Ja? Maar ik ga er natuurlijk wel voor. Ja. Maar eerst nu Nederlands kampioenschap veldrijden. Eerst Nederlands kampioen veldrijden. Ja. Oké. Pim? Nou, er is nog één prijs die ontbreekt op het palmares van Bevo. En dat is de Benelux. Ja. Dat is de grensoverschrijdende competitie tussen Nederland en België. En we zitten nog steeds in de race om die te winnen. Jullie staan nu 4? Deelderde. Deelderde? Ja. Dat kan dus nog? Het kan zeker, ja. Dus je hebt veel steun nodig van het publiek dus? Ja, kom alle naar de hal zou ik zeggen. En geniet van een mooi potje handbal. Oké. Mark? Ik ga nu vanaf 1 januari ga ik naar nieuwe leeftijdsklasse tot 21 jaar. En om uitgezonden te worden naar European Cups en dan uiteindelijk misschien EK, moet ik fulltime programma volgen in Eindhoven. En dat ga ik het eerste half jaar nog niet doen. Dus ik kan alleen inschrijven voor open toernooien. En dan denk ik dat het grootste toernooi is wat ik aan mee zou kunnen doen, de Bremen Masters. Bremen Masters. Ja. En wanneer gaat dat plaatsvinden? Ik denk ergens in april. Maar we zien het wel. Oké. Jongens, bedankt voor de komst hier en dat jullie er zo'n fantastisch sportjaar van gemaakt hebben. En volgend jaar heel veel succes. Ja. Ja, we hebben allerlei tips gekregen wie er in de kelder zit. Is iemand al, weet iemand toevallig wie er de mystery guest van deze maand is? Of hebben jullie niet opgelet? Weten we niet? Oké, dan gaan we nu kijken wie onze mystery guest is van deze maand. Deze Meelse keert terug in de politiek. In december werd zij benoemd als wethouder, als opvolger van Roland van Kessel. Deze maand zit zij als mystery guest in de kelders van Kasteel de Keverberg. Hier is Anget Mestrom.
Ja, dat was een lange zit aan Gert Mestrom beneden de kelder. Koud, hè? Dat valt wel mee. Dat valt wel mee. Die kelder die is toch nog redelijk verwarmd. Ja. Ja. Volgende keer daar gaan zitten. Maar we zijn wel inderdaad een uurtje langer bezig geweest. Ja. Dus het was een lange zit. Ja, maar we zijn koffie gehad? Jawel hoor. Okay, we zijn je niet vergeten. Mogen we elkaar tutoyeren? Heel graag. Heel graag. Kerstverse wethouder, opvolger van Roland van Kessel. En wat heb je in je portefeuille? De portefeuille beslaat vitale gemeenschappen en zorg en ondersteuning. Ja. En ooit de ambitie gehad om wethouder te worden? 10 jaar geleden ben ik gestopt als gemeenteraadslid. Dat heb ik destijds 10 jaar gedaan. Als je me toen had gevraagd, ga je nog ooit terug de politiek in? En dat heb ik wel eens ooit kenbaar gemaakt. Dan zou dat alleen nog maar zijn om iets van een wethoudersfunctie te bekleden. Oké. Ja. Dus ze hadden je al een klein beetje in het vizier wat dat betreft. Je hebt het een beetje laten doorschemeren dus. Dat is natuurlijk wel 10 jaar geleden. Dus de lokale... Of was het een volslagen verrassing dat ze bij jou terechtkwamen? Ik denk dat voor veel mensen het wel even toch een verrassing was dat ik me kandidaat heb gesteld. Ja. Ja. En nou is het zo dat in het college nu 2 vrouwen zijn. Ik heb dat ook al een keer aan mevrouw Delissen gevraagd. Die was ook blij dat er nu een vrouw bij kwam. Vanwege de humor. Ja. Ja. Wat voor grapjes maken jullie? Nou, we hebben al 2 collegevergaderingen gehad. En als ik de tip heb gelezen, dan begin ik pas in 2019. Dat is natuurlijk niet helemaal waar. Op het moment van de benoeming op 4 december, dan start je gewoon. Ja. Nee, maar ik denk dat dames inderdaad ook wat andere gesprekstof met elkaar hebben. En de heren onderling. Ja. Oké. Maar het wordt niet lachen, gieren, brullen dit jaar? Nou, ik denk dat het wel goed zal gaan. Ja. Hoe kijk je nu vooruit naar deze periode? Wanneer heb je het goed gedaan? Nou, voor onszelf en voor mijzelf zou ik het goed hebben gedaan als we inderdaad de gemeenschappen zoals we die hebben in de 11 kernen, als we die goed kunnen ondersteunen en laten floreren. Dat zij stappen blijven zetten en iedereen hun eigen tempo. Want wat dat betreft hebben we natuurlijk wel verschillende culturen ook en diverse groepen dorpsoverleggen zijn eerder van start gegaan, dus die maken een andere transitie door. En er zijn ook kernen die we graag nog faciliteren bij de opstart. Ja, toevallig kwam ik je ook tegen bij het flyeren lokaal Pelemaas. Op de dag dat er het PNM-hoes was. Dus dat Lara zat in het huis geld op te halen. Toen was er wat meer blauw op straat. Mevrouw is er nog getwitterd. Ja. En toen kwam ook ter sprake dementievriendelijke gemeente. Maar toen hoorde ik jou... Gemeenschappen, ja. Oh, sorry. Ja, toen hoorde ik allemaal in. De gemeenschap was het inderdaad. Ja, daar was je ook bij, hè? Ja. Want, waarom vind je dat zo belangrijk? Nou, omdat de gemeente is meer een instituut. En als je het hebt over de gemeenschap, dan praten we over de mensen. En dat die een bepaalde dimensie vriendelijkheid uitstralen en omarmen, dat de mensen kunnen blijven meedoen. Nou, vind ik net iets anders. Ja, dus het is 1 woordje. Hè? Zijn er ook, we hebben eens eventjes grondig onderzoek gedaan, zijn er ook woordjes waar jij nu al van merkt, in dat college heeft iedereen misschien een stopwoordje. Misschien heeft Paul Sanders een stopwoordje of Wante. Nee, dat heb ik nog niet zo mogen constateren. Nee, dus het is niet zo dat je als taalpurist dan kijkt naar kleine woordjes. We hebben er wel eentje ontdekt. Echt waar? Ja, nog niet bij u, of bij jou. Mag ik zeggen? Ja, jij zou het tutoyeren. Ja, we zouden het weer. Maar wel bij de burgemeester. Welke denk je? Nee, dat weet ik niet. Geen enkel idee. Denk eens goed naar. We zorgen. Nee, weet ik niet. Maar vanaf nu ga je er altijd op letten. Vanaf nu? Dat is het gevaar. Als jullie hem gaan noemen? Als wij hem gaan noemen en laten zien, heel even. Tenminste, als het klaar staat. We kijken even. Ik wil graag nog heel kort iets zeggen. Fantastisch. Ja, wij dachten heel even, zullen we het college een synoniemenboekje geven? Dat er ook andere woorden als fabelachtig, of grandioos, majestueus of andere woorden. Maar het is wel een paar meer, denk ik. Ja, ik heb me voorbereid. Maar het is fantastisch. Dat ga je nu alleen maar horen. Daar ga ik op letten. Ja. Maar het was ook een fantastisch jaar, of niet? Wat was er fantastisch in 2018? Wat er voor mij fantastisch was, is dat ik in mijn vorige opdracht, want ik heb natuurlijk een onderneming gehad en in de laatste
klus heb ik een subsidieaanvraag gehonoreerd mogen krijgen tussen het bedrijfsleven die in auto-innovaties werken en de diverse kennisinstellingen. Dat is heel mooi. Ja, dat is een subsidieaanvraag voor een leven lang leren traject. Oké. Ja. Dus dat is even een hoogtepuntje. Dat is een hoogtepunt. En vervolgens komt er iets anders op je pad. Ja. En daar ga je dan voor. En dat gaat een hoogtepunt worden. Ja. En wat voor wethouder ga jij worden? Hoe zou je jezelf in die rol, hoe zie je jezelf daarin? Ik ben iemand die heel graag met mensen iets doet. Die samenwerkt. En ik hoop dat te mogen bewerkstelligen. En dan hebben we het over het samenwerken met mijn collegeleden. We hebben het over samenwerken met de raad. Ik bedoel, zij zijn feitelijk aan zet. Zij stellen de kaders. Wij gaan uitvoerend aan de slag. Maar wat ik ook heel erg belangrijk vind, is dat we met de ambtenaren, de ambtelijke organisatie en daarnaast de mensen in de gemeenschappen zelf dat gaan doen waar wij voor staan. En dat is een lokaal actieve gemeente, actieve gemeenschap. Ja. Maar wat gaat de grootste uitdaging worden voor 2019, die je nu misschien al kunt gaan voorzien? De centrale overheid brengt weer meer taken richting de lokale overheden. Dus we krijgen veranderingen binnen zorg, binnen het WMO-landschap. En beschermd wonen, beschermd thuis komt in 2021 naar de gemeente toe. Dus dat zullen we moeten voorbereiden. Dat is absoluut een aspect. En waar wij natuurlijk in deze regio ook zeg maar veel mensen van buiten halen. Dus de nieuwe inburgeraars, daar gaat ook het nodige gebeuren. Ja. Dat komt ook naar de gemeente toe. Ja. Dus dat gaan we voorbereiden. Nou, wij vonden het heel bijzonder dat je onze mystery guest wilde zijn. We zullen elkaar nog regelmatig spreken de komende tijd. Want we volgen de politiek natuurlijk op de voet. Maar intussen staan de artiesten klaar. Ja. We hebben zojuist al een keertje naar ze mogen luisteren. Nicky en Lisa. Als laatste de afsluiter van deze aflevering, het nummer Perfect door Lisa en Nicky. Found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, you're there for answers. I never knew you were that someone was waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We were just kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
song when I saw you in that dress, looking so beautiful. I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ja, ja. Oh. Ja. Ja, met deze warme muziek knallen wij langzaam het jaar uit. 2018 zit erop en 2019 gaan wij vrolijk verder hier op de laatste zondag van de maand met de afleveringen van Keverberg Live. Dus de volgende uitzending die maken wij 27 januari. En Pascal, heb jij nog goede voornemens? Nou ja, goede voornemens, ja, weet ik eigenlijk niet. Maar ik denk... Slechte? Nee. Dus we kunnen Je het daar niet overvalt over me een hebben. klein beetje. Het enige wat ik iedereen wil wensen, dat kan ik wel vertellen, is laten we het woord van het jaar 2018 gebruiken. Anget, wat is dat ook alweer? Nou, daar ga ik dan voor. Welk woord is het? Fantastisch 2019. Oké, fantastisch.